Mapiotho, thank you for the good luck. I guess I'll type it in chat since you don't have audio. Begrepen, Bentley. Ik ga er nu naartoe. Over de muren van het fort komen mag geen probleem zijn. Het gaat nu lekker. Zorg dat iedereen erbij blijft. Inderdaad. Artillerie, weet je zeker dat je dat haalt? Ik probeer niet te missen. Uitstekend. Radiocontrole, In positie. terughaalteam klaar. Start klaar! Nuitploeg ook klaar. Daar gaan we dan. Telekinese. How long is your ESA trip? Oké, dit is de misdaad van de eeuw. En de bal is in beweging. Agent Schatje, neem je positie in voor een sleur 86. Over. Ik heb ze in beeld. De bal is gestopt met rollen. We hebben een versperring. Ik ga wel. Nice. Eerste is weg. Tweede vent is omhoog. Derde de lucht in. Rolvoorbal. Over. Agent Oude Kei, laat maar vallen. Hoi, heb ik hem bedankt. Laat maar gaan, Oude Kei. De bal is in positie. Oké, papa. Mooi werk. De bal heeft de baan. Over. Bal vraagt om deur via agent Monarch. Over. Kom voor elkaar. Houd afstand. Ik heb de deur in het vizier. Goed geschoten. Attentie. De bal nadert het lab. Agent Zeeduivel, ben je klaar? Harpoengeweer geladen. Agent Zeeduivel, actie. Eerste is neer. Ik zie dat allebei de krachtvelden plat liggen. Goed werk, Zeeduivel. Uiteraard. Hoe is het met je vrouw, Roberts? Oh, heel goed, dokter M. Aardig dat u dat vraagt. Dank u wel. I don't know why, but that is one of the scariest jumps in the whole game. Mark, meneer. Ook goed, hoor. Something about the simplicity and how much time I have to think about it Wat jammer makes dat it je really ze scary nooit to me meer every terug time. zult zien. Wat? Ik heb daar straks je drankje vergiftigd. Sorry, Roberts, maar ik tolereer geen slechte prestaties. Je had de beveiligingscode 123 moeten veranderen toen je het nieuwe systeem had geïnstalleerd. Ik ga beter mijn best doen. Nee, je gaat dood. Zie je binnenkort. Ja, lekt er water in het lab? Ik kom naar beneden. Oh, en stuur een schoonmaker naar de lift van het lab. Roberts voelt zich niet goed. De Cooperkluis is net voorbij deze kabels. Ik ben op weg naar jouw positie om naar buiten te halen. Over. Alarm indringer, alarm indringer. Uit met die beveiligingscode. Cooper! Nee, jij moet Sly Cooper zijn. De nieuwe I drager wonder van when the stad. game Hier heb when the je game loads in all the water Deze kluis is van de in the familie lab Cooper. Je mag hier niet komen. when it switches the Nee, scene. naïef jongetje. Jij mag hier niet komen. Ik ben de eigenaar van dit eiland. So I was just Het thinking wordt about how van that's mij en alles hier more is complex van mij. than Van de kluis nu dus ook. Geef most mij situations in a level in a Sly vriend, game. dat is een erfstuk. Koop maar een kopie in de souvenirwinkel. Vlug. We moeten terug naar de rest. Volg mij. Kom op. De Cooperschat is van mij. Springen. We hebben een probleem. Het loopt vol hier. We hebben niet veel tijd.
zelf. Als hij wil eten, eet hij dit maar. Sly! Nee! Hou vol, Sly! Hou vol! Het was zoals ze altijd zeggen. Je leven flitst echt aan je voorbij. Daar was het allemaal, vanaf mijn kindertijd. Ik werd geboren in een familie van vele generaties meesterdieven. En ik zou de naam Cooper gaan voortzetten. Maar het lot besliste anders. Ik werd van mijn kindertijd beroofd toen een meedogenloze bende ons huis aanviel. Het weeshuis waar ik terecht kwam was niet alleen maar slecht. Daar leerde ik mijn vrienden voor het leven kennen. Bentley, die is altijd de denker geweest. En Murray, de doener. We bleven bij elkaar en onze techniek, ons zelfvertrouwen en onze dievenreputatie groeiden met elke overval. We dachten dat het altijd goed zou gaan en dat het geluk ons nooit in de steek zou laten. En dat maakte het nog moeilijker toen alles ineens misging. I have no clue where I'm losing 10 seconds to Toen ontmoette ik Mafioso die man, in Cane Island. McSweeney, die beweerde lid te zijn geweest van mijn vaders bende in hun hoogtijdagen. Ze zetten over de hele wereld If kraken it was en 5 verzamelden or talloze 6 waardevolle even, voorwerpen. Toen vertelde McSweeney me over de Cooperkluis. I'd be like, okay. Oh, actually, you Blijkbaar know hadden what? mijn vader en al I mijn changed andere I invert voorouders my camera. hun rijkdommen So that would be generaties a little lang bit. op een geheime plek verstopt. Ze hadden elk hun schat verborgen achter een deur die, It could als be like McSweeney's 5 verhaal or 6 klopt, in terms of alleen door de gameplay. Cooper Plus kan worden that, geopend. that would Aan be de hand around van een 10. paar aanwijzingen van McSweeney vertrokken we naar het geheime So never eiland mind. waar de kluis was. Daar bleek al iemand met de naam Dr. M te bivakeren. Hij probeerde blijkbaar al jaren het ding te kraken en was gefrustreerd en paranoïde geworden. Hij had een fort voor zichzelf gebouwd. Zo ondoordringbaar als Fort Knox. Binnenkomen kon alleen met precisie, creativiteit en niet te vergeten een heel leger meesterdieven. Zoveel talent bij elkaar brengen zou niet makkelijk zijn. Maar om in de Cooperkluis te komen en mijn erfenis in handen te krijgen, was ik bereid de prijs te betalen. Yo, Art, thanks for the good luck. Als we bij de Cooperkluis willen komen, moeten we onze dieventechnieken oppoetsen. Deze plek zal ons goed op de proef stellen. Ik neem aan dat deze hendels de verschillende trainingen starten? Dat klopt. Daarmee start je stoomcursussen in meesterdiefstal. Ik ga naar de controlekamer en dan gaan we beginnen. Kom maar op, ik ben klaar. Oké, alle grote dieven hebben één ding gemeen. Heel veel geld? Nee, ze verdwalen nooit. Gebruik de rechte analoge joystick om rond te kijken in de gevarenkamer. Probeer het Cooper-teken te vinden dat ik projecteer. Goed, druk nu de linker analoge joystick omlaag om een wegwijzer te activeren. Dat is handig. Inderdaad, deze holografische tekens zijn een handig middel om de weg te vinden in het veld. Zie je hoe het logo naar de bestemming schuift? Druk nog eens een paar keer op de linker analoge joystick om het in de vingers te krijgen. Oké, ga naar de wegwijzer. Ik heb een nieuwe missiebestemming geprogrammeerd. Perfect! Nou, iedereen weet dat een dak de beste vriend van de dief is. Als hij tenminste niet zijn nek breekt voor hij er is. Geen probleem voor een man met jouw springtechniek. Druk op de X-toets voor een standaardsprong en druk nog een keer op de X-toets in de lucht voor een Standard extra sprong. hoge dubbele sprong. Double sprong. Oké, Bentley, wat nu? Zoals je weet kun je goed wachters bespieden vanaf het dak. Daarvoor moeten we op hen neer kunnen kijken. Laat me raden, met de rechte analoge joystick? Ja,
Probeer het teken dat ik daaronder projecteer goed. Kijk nu omhoog naar die pilaar. Dan projecteer ik een nieuw teken. Goed. Gebruik nu al deze vaardigheden en ga naar de overige wegwijzers. Moet lukken als je Leonardo, straks thank for met de the linker good luck. analoge joystick en rondkijkt. Mooi, 1 minder. Goed gedaan, Sly. Je bent er. Je bent nu klaar voor de zwaarste navigatieklussen. Je hebt veel vaardigheden geleerd door de Thieves raccoons te lezen. Dat was nog eens een goed boek. Dus kijken of je het allemaal nog weet. Kijk eens naar de kleine puntjes op die kabel. Je kunt er vederlicht op landen met je ninja spitsprong. Eitje, ik spring en dan druk ik op de cirkeltoets. Precies. Probeer eens op dat andere platform te komen. Ziet er goed uit, Sly. Je weet dat ik graag op grote hoogte werk. Ja, maar wat vind je van krappe ruimtes? Probeer door het kleine gat in die muur te komen. Druk op de cirkeltoets als je dichtbij bent om erin te kruipen. Goed werk, Sly. Jij bent de naam Cooper echt waardig. I haven't stolen anything. Yet. We zijn... Een kluis van wereldklasse kraken lukt alleen een team dieven van wereldklasse. Een groep specialisten, elk met hun eigen unieke talent. Het was duidelijk dat we Murray terug moesten krijgen. We misten niet alleen een goede vriend, zijn brute kracht was ook al vaak onze redding geweest. Toen Bentley gewond was geraakt bij de klokwerkoperatie, gaf Murray zichzelf de schuld en verliet hij het team. We probeerden hem te troosten, maar hij moest gewoon een tijdje alleen zijn. Hij zei dat hij zijn spirituele centrum moest vinden. We hoorden dat Murray in de Australische Outback was beland, waar hij de mystieke droomtijd bestudeerde bij een aboriginal goeroe. Het leek allemaal vrij goed te gaan en zijn leraar stuurde hem zelfs op een walkabout naar allerlei plekken op de wereld om de training te voltooien. Volgens de laatste berichten is Murray gezien in het mooie Italiaanse Venetië. Maar wat hij daar doet is een raadsel. Ik hoop maar dat hij de lokale maffiabaas Octavio niet voor de voeten loopt. Als jongen was hij al een beroemdheid in de buurt. Iedereen hoorde hem graag opera zingen. En hij was voorbestemd om de volgende grote tenor te worden. Maar toen zijn carrière net van de grond kwam, veranderde de muzikale voorkeur. Ineens was rockmuziek alles. En luisterde niemand meer naar opera. Hij had nog maar een paar fans. En door deze mafiosi rolde hij erin. Het was gevaarlijk om op zijn terrein te komen. Maar dat hadden we ervoor over om het goed te maken met Murray. Gezien Murray's criminele verleden lijkt het me logisch om de zoektochten bij die Hello, take it. Thanks for the good luck. politiebureau van Venetië. De agenten maken hier blijkbaar graag indruk. Do you actually Vrees dat like ik it? I mean, I assume you do, but Octavio maakt de dienst uit in deze buurt. Zijn veiligheidsteams patrouilleren hier, niet de politie. I actually get really nervous when I send a thing in Discord and then it just like sits there. Dan kun je echt niet opklimmen. Ah, kom You know op, what I mean? vriend. Niks is onmogelijk. This isn't trying to like beg people to react to it or respond or anything. Just kind of a me being open, I suppose. We're all judging it. Yeah, exactly. Kloppen, partner. And Zenku Lolu, thank you for the good luck. Ik kan je Cool, wel thank you for the good met luck. geld
Hey Murray, ben jij dat? Murray? Die naam is een vlek op mijn broek, man. Huh? Cooper! Je hebt wel lef om je hier te vertonen. Dimitri, lang niet geroken. Je zit nog steeds vast, zie ik. En jij deugt nog steeds niet. Laten we ophouden met schelden en ter zake komen. Je bent op zoek naar Murray, hè? Sorry, maar ik heb liever dat je gepakt wordt. Bewaking! Politia! Wacht, als die smeersen mij opsluiten, wie moet jou dan nog bevrijden? Misschien krijg jij deze deur wel open. I'm glad I Die come off that way, smeersen zouden mij TK. alweer oppakken voor ik buiten was. En dan krijg ik een dubbele straf. Oh, gruwel. Als ik nou eens de aandacht van de agenten trek en wegren. Zodra zij buiten op mij staan te schieten, kun jij ontsnappen. Dat vind ik nog eens een goed plan. Dimitri is vrij en Cooper is erbij. De sleutel van de cel is in het kantoor van de hoofdagenten. Oké, mooi. Dat andere slot lijkt me geen probleem. Dat krijg ik wel met de hand open. Haal me hieruit. Dan zorg ik dat ik Murray vind. Zorg dat die smerissen je niet zien, makker. Dat zijn een stel gemene rakers. Mag ik jullie aandacht? Ik dank jullie voor jullie geduld, maar nu zijn we klaar voor de presentatie. Zoals we allemaal weten, vullen de kanalen van Venetië zich al een maand op mysterieuze wijze met teer. Niemand weet hoe dat komt, maar de effecten voor de wilde dieren en de toeristenindustrie zijn verschrikkelijk. Mooi werk. Ga terug naar Dimitri's cel en bevrijd hem. Als hij woord houdt, kunnen we Murray I have to heel go snel spreken. check what the last part is. Aan de slag maar weer. Goed, waar was ik? Even geduld, de stroom slaat weer op tilt. Dat is in een paar minuten weer verholpen. Zorg maar dat je onder hun bureau zit als het licht weer aangaat. No, I mean, I know what I wrote. I don't know. Can't remember exactly what the last bit was. Off the top of my head. Ken je deze kokosnoot echt I don't know why, but I Tuurlijk, dat is niet zo moeilijk. really struggle with holding a line. Laat het maar schijnen, vriend. Ik beloof While je, crawling. als je mij vrij krijgt, breng ik je naar die dikzak Murray. Oh yeah. Ik doe wat ik beloofd heb en leid de smerissen af, zodat jij kunt ontsnappen. Is goed. Geen zorgen, geen stress. Ik regel meteen een ontmoeting met Murray. Kom naar de Rialto, broer. Thank you. Yeah, I was about to check it, but Oké, that works too. aan de slag dan maar. Hallo, stelletje dombo's. En dame? Iemand zin in een beetje rennen? Cooper? Grijpen, mannen. En weg ben ik. Yeah. Plasma Schmuck, thank for the Guten Ik was Lucken. bang dat we uit elkaar zouden groeien. Laten we gezellig wat tijd samen doorbrengen in mijn verhoorkamer. Zo, direct. Waar is dat kuise meisje van vroeger gebleven? Ze laat niet meer met Yeah, zichzelf and I don't want to blijven. I don't want to get trapped into discussing it for a really long time. Jij bent nu de enige But man voor wie I ik oog. don't think there's really that much difference between the way it is right now and OG Remaster. Because all of the runs on the OG board, if we were to do OG Remaster, would just be buried by runs that are like hours faster. Automatically. Goed, ouwe. Inspecteur Fox? Man, je zit weer in de nesten. Dat gat werkt twee kanten op. Doe maar. Vlucht maar het riool in, rat dat je bent. Bedankt voor de snelle ontsnapping. Heel fijn. Natuurlijk, zoekende. Ze hebben allemaal rust nodig.
Je zit echt helemaal in dat droomtijdgedoe, hè? Mijn hoofd is helder. Als een woud na een bosbrand. I also Luister, think je that moet weer bij if het the punt komen. original Dat gedoe met Bentley, dat was niet jouw schuld. if the original niet boos board op is not Sorry, split from Sly. the Ik volg een PS5 ander version pad. 1.0 board, Mijn wijze that goeroe heeft mij gezegd dat ik pas terug people mocht will, komen like als new het zwarte people will come water into the helder community was. and ask Dus ik for blijf. years Weet je zeker dat why je niet they are hebt not gezegd dat separate. je in het water moest gaan liggen tot je niet meer zwart zag? Kom op. Obviously, ik ben that's echt op zoek naar speculation, but plezier. that is what I think Sorry, will sorry. repeatedly Vertel happen. me alles. Ik heb je gemist, vriend. Nou, dat is een lang, bijzonder verhaal. Heb je kauwgom? And we're just talking about how Sly 2 just had a major leaderboard restructuring. When the game came out on PS5 in December of 2024, they accidentally shipped a dev build that had the ability to press start to skip basically any cutscene in the whole game. So that that later got patched. So it's only available on version 1.0 of the PS4 and PS5 version of Sly 2. So anyway, the way the leaderboard was throughout 2025 was we had a board called Classic and a PS4, PS5 1.0 board. And Classic was just everything other than that one Hey version. Sly, kom eens hierheen. Volgens mijn bron heeft Octavio With de blauwe Classic adder basically being like the onderdelen normal ingerold om game, Carmelita uit like te the way it was schakelen. De blauwe supposed to be, rather than the messed up dev build. Anyway, Ze is bezig met haar patrouille. Dus de boeven zijn vast vlakbij. Ben al weg. Zorg jij maar dat je een there van de was politieboten dislike, paraat krijgt there is voor je het general dislike of the PS5 version in the speedrunning community. The vast majority of people want to play on remaster. And also all of the game's history has been on remaster. Jij stuurt, Sly. So there was a proposal to like change the structure. Er is veel scheepvaart. Hold on, I gotta We focus on moeten this first. springen en zigzaggen. Anders zijn we geweest. Wat moeten die lui? Sorry, Sly. Mijn geweer is overvuurd. Ik moet korte salvo's maken. Eén blauwe adder minder. Goed geschoten, Bentley. Goed gedaan. Tot zover de blauwe adders. There was a proposal to somehow like protect remaster by like putting it on its own leaderboard somehow. And the two ways that could happen would be to put all of the PS2, PS5, Dat je snapt dat we door Carmelita te redden onze and eigen PS4 operatie runs hier together moeilijker maken. on a Misschien board wel, maar wat is er leuk that aan would be the spelen als original niemand je probeert te version, pakken? but Trouwens, include ze hebben the ons al vaak geholpen. Ja, en je hebt er nog een paar. down-patched PS5 En ik heb version een that oog met has the haar. Luister, cutscene ik skips. verstop deze boot, die komt vast nog van pas. Hou jij je maar gedijst. And then the other option, other than keeping the previous one, was to just have 3 boards. And for a number of reasons, the 3-way split was chosen as a compromise and also for other factors. And that was just 2 days ago. Op het schip van een van Octavio's mannen. De Don komt naar jouw Um, positie. Mooi. Zal ik hem pakken?
but it's not liked by everybody, nodig dat hij achter deze dierbende zit. which we knew. I mean, it wasn't really a circumstance where everybody was going to agree on what happened, because all of the options are pretty different from each other Echt niet? Ik dacht dat je inspecteur Fox in some way or another. Ach ja, zij is anders. Anyway, De hopefully meeste that agenten makes zijn sense niet as an zo. explanation. Ik weet niet, aantrekkelijk. Pas op, daar komt hij. Wat verachtelijk. Maak een foto voor hij klaar is. Dit is perfect. Gebruik je contactkijker om foto's te maken. Uitstekend. Zo nog een paar. En die vent is goed zuur. Volg hem. Misschien gaat hij nog meer vervuilen. Hij doet het weer. Maak een foto. Dat arme vogelbadje. Hoewel, nu is het eerder een vogelval. Hij is weer onderweg. Ga zo door, Sly. Dit is heel goed werk. Really, you waited that long to then hear me. Onderweg. Ga zo door, Sly. Dit is heel goed werk. Such bullshit. Stel je voor, zo'n mooie watermolen volgooien met vieze, plakkerige dier. Mogelijk. Volg hem maar. We moeten zorgen dat deze vreselijke vervuiling goed... Volg hem maar. We moeten zorgen dat deze vreselijke vervuiling goed wordt vastgelegd. Leonardo, are you talking to me? Hij is bezig met een hendel, maar er is nergens dier. Hij is iets aan het doen. Maar wat? Niet te geloven. Hij gooit dier in dat aquarium. Al die arme vissen. Gotcha. Hoe vreselijk het ook is om hem nog zo'n misdaad te laten plegen. Je moet hem toch maar volgen. Ooit zullen de mensen de waarheid kennen. Dankzij jouw foto's.
met mij. Geef me die technicus eens. Sly, probeer die auto waar Octavio in rijdt te volgen. We moeten zijn telefoongesprek afluisteren. Want het lijkt nogal belangrijk te zijn. Luister, Giovanni. Dat reuzenrad was een goed idee. Het pompt de teer snel rond en niemand vermoedt iets. Maar toch, is het wel genoeg om alles klaar te maken voor mijn opera-concert? Bella, als de mensen naar mij komen luisteren, wil ik zeker weten dat ze blijven komen. Zelfs als ze geen zin hebben. Ik ga weer opera-fans van hen maken. Oké, tot ziens dan maar. Die rat. Hij heeft een beroemde kermisattractie veranderd in een misdadig apparaat. Breek het besturingspaneel open met je staf. Ik kom de boel wel een beetje omleggen. Yeah, I think it's both, Leaf. Hier volgen schokkende beelden. Je gaat kennis maken met de Hello, duistere Vinny. kant van elektrotechniek. Thank you. I hope you also have a great day. Onschuldige vissen vermoorden, hè? Zo is het goed. Yeah, Sly 4 is doesn't work great on emulator. For some people, it works okay. But definitely not great. The other games are very solid on RPCS3 Leuk though. optrekje. Hier liggen vast wel wat munten. Wat is het plan? Als je me binnen kunt krijgen bij een van Octavio's computers, kan ik zijn firewall hacken en alles over zijn operatie lezen. Oké. Weet je waar we naar binnen kunnen? De voordeur lijkt me niet de veiligste optie. Dat houten luik lijkt me een ideale manier om binnen te glippen. Ga erheen. Dan zien we elkaar over een paar minuten. You said you're built like the pigeon guard? That is fucked up. Ik weet dat Octavio 3D-technologie gebruikt om zijn bezittingen te beveiligen. Om de beveiliging te kunnen zien, gebruiken we deze diepteverbeteringsbrillen. Functioneel en modieus. Goed gedaan, Bentley. Om deze deur te openen, moeten we precies 1, 2, 3. Mooi. Blijkbaar is Octavio dol op dit 3D gesynchroniseerde beveiligingssysteem. Aan de slag. 1, 2, 3. Oké. Bah, met mijn booster red ik het niet tot de volgende deur. Ik heb deze rolstoel flink uitgebreid. Maar ik heb niets ingebouwd waarmee ik door dit kanaal kan varen. Maak je geen zorgen, vriend. Ik vind wel een manier om over te steken. En zo te zien zijn hier genoeg boten om een mooie brug voor je te maken. Oké, ik wacht al op je teken. Goedenavond, mijn goede bondgenoten, Octavio hier. Ik kan jullie tot mijn grote genoegen mededelen dat de teerzuigerniveaus hoger zijn dan ooit. Helaas moet ik constateren dat sommigen van jullie niet in de maat hebben gespeeld, als je begrijpt wat ik bedoel. Ik wil Marco, Rafael en Julius direct in de hoofdkomruimte zien om het te hebben over jullie vertrekregeling. En als jullie een van die lui vandoor zien gaan, schiet uit jullie zijn neer. Die deur voor je is versterkt. Bedankt voor je hulp, Sly. Misschien kan ik iets terugdoen met een paar welgemikte explosieven. Thank you for the good luck, Vinny.
Oké, achteruit. Bedankt, maat. Deze deur is gemaakt van 10 centimeter dik kogelvrij plexiglas. Daar doen mijn bommen niets tegen. Kijk eens of je hem kunt ontzeilen via die ventilatieschacht. Bedankt, vriend. Aan de beveiliging te zien komen we dichterbij. Op scherp. Zet de horloges gelijk en... 1, 2, 3. We zijn binnen. Ja, een Wurlitzer 700. Daar kan ik gemakkelijk in. Ach, als jij je Oh, look, maar QDF, vermaakt, thank you for the dat good is het luck. belangrijkste. Op een paar spannende momenten na verliep die inbraak best soepel. Het is nog niet voorbij. Hack het systeem, dan zijn we hier weg. Oh, ik trek de informatie over Octavio's operatie zo uit het fossiele systeem. Wat? Een vertrager? Sorry. Indringers! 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 Op de helft! Indringers! This is going really poorly. Thankfully, I'm rich already, but Zo dichtbij! Indringers! Download voltooid. Nu kunnen we erachter komen wat Octavio precies van plan is. Plasma, thank you for this stretch break. I shall do that. Slowly, thank you for the good luck. Mod check. Any mods? Druk op de L1-toets om de balvorm aan te nemen. Druk op de X-toets als je neerkomt No, don't say om omhoog sorry. te stuiteren. You responded very promptly. Waarmee je de diervaten kunt vinden. Dit is goed, Murray. Die diervaten zijn een belangrijk deel van Octavio's plan. Nu die er niet
eeuwig dankbaar zijn. You're fucking kidding me, right? Like, that's such bullshit. Dat is de laatste. Ik meen het. Goed werk, Murray. Het is goed je weer in actie te zien. Ach ja, ik ben mijn vrienden echt niet vergeten. Ik speel gewoon met andere kaarten. Bentley, zo te zien heb je een van Octavio's Vincenetti's kleerkasten gevonden. Ben je op weg naar het politiebureau voor de bekende lokaasactie? Ja, hij volgt me. Dichterbij dan ik fijn vind. Moet opschieten. Leaf, what's sad about that? Do you mean you wish you could jump higher in this version? Or Hey, ga naar huis, stelletje nepagenten. you don't like the higher jump? Ik ben geen echte agent, maar ik heb ook gevoelens. I don't really remember what it feels like at all, Heb but je het tegen mij, gek? Want ik hoef I geen think afspraak, I hè? assume the higher jumps would make it a lot easier. Dit was een goed plan, Bentley. We kunnen nu op ons gemak toekijken. Dank je. Ik ben nogal trots op mijn slinkse plannetjes tegenwoordig. Nu haar apenwacht onder vuur ligt, is er een kans van 93% dat Carmelita de Vincenetti-bende komt uitschakelen. Goed bedacht. Inspecteur Fox, wat goed dat u er bent. Ik heb mijn handen vol aan dat stuk Vincenetti-tuig. Hou vol, soldaat. Samen rekenen we wel met hem af. Hij is geraakt. Hij kan niet veel meer hebben. Hou vol, inspecteur Fox. Even er van langs. Inspecteur Fox, ik zit in de knel in sector 4. Ik heb een versterking nodig. Dat stuk bestuig is er gewoon. Nog iets meer. Die heli is bijna vernietigd. Die Vincenetti-lui zijn overal. Ik red het niet lang meer zonder extra vuurkracht. Hier maar eens een lesje. Grijp die schot. Goed zo. Goed gericht. Ik zit zwaar in de problemen. Ik heb versterking nodig en wel meteen. Geef hem op zijn doorstuur, hè? Ik kwam aan. Laten we het wat zien. U hebt er bijna. Oh ja. Alle sectoren zijn gestabiliseerd. Er is geen aanwezigheid van Vincenetti meer gedetecteerd. Goed zo, mannen. Voor huurlingen hebben jullie eervol en dapper gevochten. Ik ben trots op jullie. Yes, PS3. Octavio bewaart de blauwe
Yeah, I played Sly a ton Achter as a een kid. schilderij in een van zijn legale koffiehuizen. And Niet erg then subtiel through my komt de teens, bewaking van probably mijn once a koffiehuis year. zetten. Sinds we zijn reuzenrad hebben vernield, heeft hij zich So, nog quite a beter lot. beveiligd. Zijn bewakers moeten zelfs elkaar controleren. Als we binnen en bij de blauwdrukken willen komen, mogen we absoluut niet opvallen. Ik snap het. Ik benader de bewaker in vermomming en doe of ik zijn dienst overneem. Als de kust veilig is, ga jij naar binnen en jat je de blauwdrukken. Zolang ik buiten sta, zal niemand merken dat er iets aan de hand is. Je kunt je vermomming kiezen als bonus. Hé, jij. Geef me een dagwaagwoord. Net wat ik dacht. Alsjeblieft. Alt, alt, bas, bas. Ja. Oké, jij bent dus echt die aflosser. Fijn dat je zo vroeg bent. Ik heb plannen vanavond, hè. Carnavalen, feesten, hè. Niet te geloven dat het werkte. Ik heb nog nooit zo'n slecht Italiaans accent gehoord. Sorry hoor. Ga naar binnen en grijp die blauwdrukken. Er kan elk moment weer een patrouille komen. I haven't seen that show. Hello, Gandhi. Nog nooit een koffiehuis met volledige Is laserbeveiliging. it Jingle you're dog sitting? Octavio is echt ouderwets als hij een kluis achter een schilderij gebruikt. Mijn vader brak die aan de lopende band open. De truc is de combinatie vinden die ergens verborgen is in het schilderij. Het is even zoeken, maar hij moet erin zitten. Dus hou vol. Goed werk. Did she look up at the TV when I said her name? Did I reset? No. Why do you ask? Ik zie je bij het volgende koffiehuis. Zodra jij de wacht hebt overgenomen, ga ik naar binnen. Tweede couplet. Zelfde als eerste. Hé, jij. Wat is Octavio's huiswachtwoord? Wachtwoord wordt geüpload. Tenor, sopraan, Yeah, I tenor, took a sopraan. little longer Ja, to get wat started. fijn dat je er bent. Mama maakte vanavond I forgot to spaghetti en ik raam, hoor. Scroll to the right page in the settings Misschien before the wel run, so I 4 borden liggen. Jij houdt wel van like haar quit the koken. game when I was starting. Mamma mia, ik wil wel in dat saus begraven. So that added like another, Sale. minute and 15 or something. So it wasn't like a large degree. Problemen met die vent? Hij wou begraven worden in zijn moeder. Dude, I have to pee like so horribly bad right now. This is rough. The timer never started though, Gandhi. Hardest part about this run. That is a very tough question. This game is hard as shit. Weet je, ik moet er gewoon steeds aan denken. Heb jij ooit zulke lekkere pastasaus geproefd? Ik wil je natuurlijk niet afleiden of zo, maar ik geloof echt niet dat ik ooit zoiets lekkers heb gegeten. Missen wij soms een heel universum aan smaken? Anyone who runs Sly Oké, didn't twee play van as a de kid? bijna Yes. klaar, partner. Weet je, misschien is hier ergens een goed Italiaans restaurant. Hou op over die saus. Yeah, this game is like so We zijn met een klus bezig. insanely punishing for Overal zijn mistakes. boeven. De dood ligt overal op de loer. Je hebt gelijk. We hebben nog 1 koffiehuis te gaan. Dan zijn we klaar. Ja, dat klinkt tenminste Honestly, the verstandig. hardest part is like Dan the gaan we mental eten. battle. At least for me. I was thinking about this yesterday when I was practicing, just how I was playing really well and I felt really good and everything, Hé, and jij. Reuzenradwachtwoord. En snel. Hier is het wachtwoord, Sly. Sopraan, alt, alt, sopraan. Oké,
It's just really different in a run if you're like frustrated or mad about something or Ik ben nieuw. Ik ben net overgeplaatst uit Rome. depressed about, you know, losing a pace or whatever. Mijn mobiel gaat af. It's just a very long time to stay focused, and you have a lot of time to think. Praat met de andere bewakers in de buurt om te zien of die de bijnaam van Tony B kennen. Halt! Wat is het middernachtswachtwoord? Wachtwoord wordt verzonden. Alt, Bas, alt. Ja. Oké, jij bent echt. Hey, ken je Tony B's bijnaam? Tony B. Die cannoli is een, hoe noem je dat, hè? Egomaniac. Ik weet niks over hem, en dat wil ik ook niet, hè? Holy shit. Jij daar. That's so optimal, other than the ledge grab, which was awful, but Wachtwoord wordt geüpload. Tenor, sopraan. Neem me niet te kwalijk. Ja, dat is het wachtwoord. Soms vergeet ik er wel eens, weet je. Heb ik ook wel eens. Hey, weet jij wat de bijnaam van Tony B is? Die stoomkop noemt zichzelf graag Tony de Killer B. Wat een idioot. Dat vind ik nou ook. Goed zo. Hé, jij. Geef me het dagwachtwoord. Wachtwoord wordt verzonden, Sly. Alt, Bas. Oké. Nou vind je. I will not be hopping on Deadlock. Kom op. Iedereen kent toch Tony de Killer B? I tried it with Gandy Jij bent de schrik and van Gandy's elke speeltuin friends. van hier tot Sicilië. Heel grappig. I don't know. I don't know when that was. Carnaval. Wie lacht er nou het laatst, hè? Several Ik months ago. toevallig. Just don't really like it. Not my type of game. Doe er niet te lang over. Als die vent terugkomt, ben ik hier weg. Yeah, you're right. There is the Carmelita character, but I don't know. I just don't want to play. Je hebt echt talent voor die kunstontcijfering, Bentley. Het kost mij altijd een minuut of 20 om die dingen uit te zoeken. Jij vliegt er gewoon doorheen. Maak dat je wegkomt. Het was vastgekoppeld aan een alarm. We moeten ons verstoppen in de schuilplaats, want dat alarm trekt allerlei bewakers aan. Inderdaad. We hebben de blauwdrukken van de teerpomp. Ons werk hier zit erop. Ah, de veiligheid van de schuilplaats. Ik heb deze vuurwerkraam overgenomen als hoofdkwartier voor onze volgende klus. We moeten de borden en ballonnen elimineren die reclame maken voor Octavio's grote comebackconcert. Ik snap het. Als er niemand komt die hij kan afpersen met zijn plan om de gebouwen te laten zakken, waarom zou hij het dan demonstreren? Al die teerwerk. No, I did not pee. There really hasn't been an opportunity. Totdat hij het publiek heeft. Inderdaad. Goed, ik heb een paar bommen in elkaar geflanst die krachtig genoeg zijn om de ankers van die ballonnen te vernielen. Helaas heb ik een beetje weinig lont. Dan zal ik snel zijn. Plaats je dynamiet als je vlak bij het anker bent. Of kaboom, overal stukjes wasbeer. That's too short. Uitstekend. Eén reclame minder die de horizon vervuilt. Kom terug naar de vuurwerkraam. Ik heb een andere staaf TNT klaar liggen. En de wind staat in de juiste richting voor fase 2 van onze aanval. Dat explosief was best heftig. Het was een kleuter vergeleken bij dit brute beest. Denk hier niet te licht over. Hij heeft een langere lont.
Maar je moet ook verder wegrennen. Dit brute beest? Ren, Sly, ren! Vrees het beest! I don't know, I just... Minute 20 isn't very long. This is a really good game. Schiet op, voordat de wind van richting verandert. Haha, hier komt fase 2. Carmelita couldn't hear me as I sprinted behind her because a guard had spotted me. Brandbare Because gas that in makes de ballon sense. vat een vlam. En bam! Hindenburg deel 2. Hel vervloekt. De wind gaat liggen. De ballon blijft hangen. Sorry vriend. Probeer omhoog te klimmen en de ballon los te slaan. Ik zal een nieuw explosief in elkaar zetten voor het bord. Wat jammer. Ik had die ballon echt graag zien branden. Dat is zo'n fascinerende chemische reactie. Met een ferme klap van je staf krijg je de ballon wel los. Oh, zo te zien hebben we een nieuw bruut beest bij deze operatie. Kom terug. Sorry meneer. Yeah, so going off of what QDF said, one of the things that makes some of the tricks in this game so hard is that, or frustrating or mysterious, is that a lot more of them rely on like guards and Carmelita like interacting with other things. Sly 2 has so many more skips where you have like complete control over what happens. Nog harder! Barrière instellen! Schok aan! Laat me los! Geriatrische schurk! Kop dicht en normaal doen! Activeren! Pas maar op, ik krijg je nog wel! Het enige wat jij krijgt is een graf! Sly, schiet nou toch op! Bek dicht, hapje! Aan dat ding! Wil je dit misbaksel? Kom maar halen! Dit vergeet ik niet. Jullie zijn er geweest! Alles goed, Bentley? Ja hoor, mijn ego is gebutst. Maar dat komt wel goed. I disagree, Ganny.
hier komen voor het operaconcert. Het is ons goed gelukt om de reclame weg te halen. Er is niemand komen luisteren. Geen publiek, dus geen vernietigingsdemonstratie. Klopt. Maar om de klus af te maken, moeten we de hoofddierpomp uitschakelen. Gebruik je vermomming om het operahuis binnen te komen. Ga dan naar de pompkamer en laat mij binnen door de zijdeur. Geen probleem, senor. Uit! Wat is het middernachtwachtwoord? Kinderspel, hier is het. Alt, Bas, alt. Oké, blijf niet te lang binnen, hè. Het operaconcert van die baas begint er bijna. Blijf hier vermomd. Anders mislukt de operatie zeker. Bah, een deur met 2 knoppen. Ik bedenk wel iets. Geef me wat tijd. Jij, ik herken je niet. Wat is het geheime sopraanwachtwoord? Wachtwoord wordt verzonden. Tenor, Bas, tenor. Oké, geef door aan de andere bewakers dat ik onder geen enkele voorwaarde gestoord mag worden tijdens mijn comeback-concert. Dat is goed, meneer. Ik verheug me ontzettend op uw optreden. Zodra ik klaar ben in de pompkamer, kom ik naar het podium. Zou u mij misschien even kunnen helpen met deze veiligheidsdeur met 2 knoppen? Natuurlijk, een medemuziekliefhebber wil ik graag een handje helpen. Op 3. 1, 2, 3. Schiet wel op daar. Je mag het niet missen. Alright, after I bomb the tar pumps, I will be going to the bathroom. Goed je te zien, vriend. Oké, we moeten opschieten nu het concert net begonnen is. Heb jij de bommen bij de hand? Hopefully get Ik back de in 6 time for the teerpijpen singing. opgeblazen, moet de pomp zijn zuigkracht verliezen. Goed, als de bommen bewakers aantrekken, zal ik het vechtwerk wel doen. Hou jij je maar bezig met de andere teerpijpen. We moeten op schema blijven. Lijkt me moeilijk. Kost misschien meer bommen. We hebben gezelschap. Ga door met de teerpijpen. Dit wordt nog riskant. Dit begint menens te worden. Schiet maar op met die pijpen. Nog maar 1 pijp. Goed werk, partner. Is er nog tijd om Octavio's concert te zien? We liggen op schema. Als mijn berekeningen kloppen, gaat hij nu een aria zingen die oorspronkelijk geschreven is als een duet. Dan slaan we toe. Zou die je echt bij hem op het podium laten? Natuurlijk, hij is een muzikant. Hij zal dolblij zijn met een lyrisch contrapunt. Ga klaarstaan om de kroonluchter te laten vallen als ik hem eronder heb gelokt. Ah, meneer de tomatenbemester. Ben je soms nevelsmoe? Ik kon het niet laten je te overtroeven in je grote liefde. Opera zingen. Ben je ook zanger? Goed, er komt zo een duet. Eerst zingen we en daarna maak ik je af. Kom maar op, opa. Ik zing je zo onder de tafel. La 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 la. Blah, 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 blah. La la
Hello, I'm back. I got back just barely in time, like as the cutscene was ending. So that's a good to know for future reference. Yeah, I will say that Tarball is not very hard with the modern setup, and Lemon Rage is no longer in the run, so that has helped the game for sure. Both of those things. With Tarball, if you have your camera angle at the right, the right angle on your way to Blijf staan. the thing that Jullie bounces you staan up to the allemaal onder roof, arrest. it's free. Het concert! If anything goes wrong with that, Hij then heeft it's de different. ontploffingsschakelaar nog. Ze blijven ook nooit staan. Ik stuur, jij schiet. Versterking, nu! Criminelen vluchten naar het oosten. Alle eenheden verzamelen. Begrijpbaar. Sorry, Cooper. Dit keer heb ik je omsingeld. GG's on finishing school, QDF. Kun je echt niet sneller? Dit is het. Schiet zijn motor kapot. Dan hebben we hem. Het kanaal zit vol politie. We zitten diep in de problemen. Attentie criminelen. Jullie hebben een gevaarlijke en verboden snelheid. Stop de motoren, wij komen naar boord. Oké piloot, keer om en open het vuur. Ja! Hij is onbestuurbaar. Hier komt een abrupte stop. How long is the mandatory military service? Nee, meer naar links, idioot. Zo verongelukken we. Het is over, Octavio. Je bent verslagen. Geef ons de ontploffingsschakelaar. Dan schudden we samen de jute af. Achtervolg je me daarvoor? Goed, kerel. Ik heb hier 6 maanden aan gewerkt. Maar wat dan nog? Ik heb nog wel meer van die dingen. Zagen jullie die boot op hol slaan en springen en tegen dat ding knallen? Verwoesting. Zo cool. Vond je dat cool, stuk tuig? Gotcha. And is there like a wide variety of things you can do to fulfill that? Because like I know, like in the U.S. military, there's like a lot of different jobs. Obviously, like Murray, je moet me helpen. Ik heb nog nooit iemand zo snel zien gaan. Octavio is oud, maar hij kan het nog. Kom, we pakken hem samen. Maar, ik heb mijn goeroe beloofd geweld af te zweren. En het water is nog zwart. Het zal zo helder worden. Echt waar. Pak hem nou maar. Je hebt gelijk dat je bang bent, nijlpaard. Had je rolstoelvriend ook moeten zijn. Murray! Help! like my uncle was in the Navy, but he was like Dat gaat te ver. Ik flos mijn tanden met jouw ruggengraat. worked on a submarine. De Murray is terug. Hij is te snel. Lok hem de teerpoel in. So like obviously that's like very different from like being a soldier.
Murray, in deze pompen zit geen teer meer. Ik zag meer kranen bij het politiebureau. Volg mij naar een nieuwe voorraad. Haha, zonder de teer vermorsel ik jullie als vliegen. Jullie hebben misschien meer teer, maar ik houd me niet meer in. Luister naar het lied van jullie dood. De Murray kent maar één lied. De triomfantelijke hoorpartij van zijn triomf. Hou je mond, Dombo, en sterf! Hij staat droog. Ik neem de volgende. Ik ben klaar. Mok hem erin. I haven't stolen anything. Dat was het dan. Yet. De oude garde ligt eruit. Tijd voor de nieuwe generatie. Inderdaad, hier ben ik. Helemaal. Kom op, Murray. Ik heb de ontploffingsschakelaar. We halen Bentley en smeren hem. De smerissen komen eraan. Yeah, I'll admit, Phrase, that made me snort out my nose a little bit with a small laugh. But it's not funny. I long for the days when you will be able to count to 10 safely again. Even leek het weer net als vroeger. De bende was weer in actie. Maar beetje bij beetje ontdekten we dat Murray het er moeilijk mee had. Zonder toestemming van de goeroe om te stoppen met zijn droomtijdtraining voelde hij zich niet op zijn gemak in de bende. We wisten dat we hem moesten helpen. Dus we pakten onze spullen, zochten wat vermommingen en gingen naar de Australische Outback. Onderweg vertelde Murray 100 uit over de bijzondere gaven van zijn leraar. Blijkbaar kon die goeroe geweldige dingen. Hij gebruikte de droomtijd om perfect in zijn omgeving op te gaan. En zelfs de gedachten van personen met zwakke geesten over te nemen. Als ook maar de helft van de verhalen waar was, wilde ik die vent graag ontmoeten. Onze bende moest uitbreiden om in de Koeperkluis te kunnen komen. En die goeroe, die Outback mysticus... Yeah, that's how they say the G sound. Maar toen we in de Outback aankwamen, ontdekten we met een schok dat de zaken waren veranderd. En de goeroe was nergens te vinden. Good to see you, little buddy. De mijnwerkers hebben het hier grondig overhoop gehaald, op zoek naar een pauw. Pas op, ze zullen hun aanspraak hard verdedigen. Mijn meester brengt de meeste tijd door in die grot
Met uitkijken over de vallei en nadenken over de diepste diepte. Ik vind het heel aardig dat jij hem gaat vertellen dat ik bij mijn training wil stoppen. Geen probleem, vriend. Ik wil hem graag ontmoeten. Iemand die jij meester noemt, dat is niet zomaar een vent. Oh, hij is geweldig. Hij kruipt in je hoofd en zorgt dat je helemaal doordraait. Geweldig. Sorry, vriend. Deze grot is leeg. Waar zou die nog meer uit kunnen hangen? Nou, dat is een hut. Maar daar is hij tegenwoordig nooit meer, vanwege de stank. De stank? Dat is een lang verhaal. Ik heb me een maand moeten verontschuldigen voor hij weer tegen me wilde praten. Wat had je gedaan? Het onuitsprekelijke, Sly. Het onuitsprekelijke. Nou, fijn dat je erover gesproken hebt. Ik ga naar de hut. Het stikt hier van de muurijzers. De mijnwerkers gebruiken die vast om hun boren op te hijsen. Zo te zien kun je weer eens oefenen met rotsklimmen. Sorry, Murray. Er is niemand thuis en zo te zien heeft de ghoul hier met iemand gevochten. What episodes you've had? World record on 7. Dat zou best kunnen. Dat zij 3. kwamen en kwaad werden en schreeuwden en hij heel kalm bleef en dat zij woedend werden. 6 maybe? En dat hij dan een middenweg zocht en zij doordraaiden en alles aan puin That was sloegen en close. hem meesleepte. Waar zouden ze hem heen gebracht kunnen hebben? Ze hebben hem! Mijn meester is er geweest. Misschien moet je Bentley even geven. Ik weet het niet, maar gezien de indeling van het mijnwerkerskamp gok ik dat ze dat gebied met dat hoge hek erom gebruiken als provisorische gevangenis. Zo te zien kan ik omhoog via die rots daaronder. Art Zero, Dat thank you lijkt for me the geen good luck. probleem. Hou wel die Oh gier yeah, I in de didn't even gaten. notice it Ik weet until zeker dat you we daarmee de said it didn't ghoul fall hebben for it. gevonden. Goede tip. Bedankt, vriend. Die mijnwerkers hebben geen respect voor de heilige plaatsen van de aboriginals. Ze boren overal in. Ayers Rock, Kings Canyon, Wave Rock. De culturele ongevoeligheid is walgelijk. Jij bent vast de goeroe. Ik ben een goede vriend van Murray. Hij vraagt permissie om te stoppen met de training. Goed, ik zal je bevrijden. Dan gaan we met hem praten. Wil je echt niet weg zonder je spulletjes? Ja, ik zie dat de mijnwerkers het land hier goed te grazen hebben genomen. Wat de maansteen en de wandelstok betreft, mijn bende en ik zijn heel goed in het terugstelen van onterecht afgenomen spullen. Basically, QDF, we split the boards into 3. Original remaster and PS4, PS5 1.0. The people who were against it before we did it are against it now. There has been one person who has changed their opinion. But I don't know. Like the announcement said, it wasn't a thing where everybody was going to agree. So the objective was to find a suitable compromise.
nerveus bent om je leraar weer te zien. Maar hij wil graag Yeah, dat I jij agree, en ik hem Vivon. afzonderlijk bezoeken. Zonder de goeroe was ik niet de Murray geworden die voor je staat. Ik weet alleen niet zo zeker of hij blij Now, I is met do mijn think there persoonlijke is like ontwikkeling. merit Waar heb je in het over? Je hebt de aboriginal balvorm heel eventjes viewing gebruikt something in differently Venetië. once it's Hij put is into vast like trots op je. actuality. Misschien, Like maar ik once you verloor actually mijn see it, zelfbeheersing rather than vocht met just Octavio. theorize or imagine it. De goeroe ziet vast graag dat vrienden But voor elkaar it like opnemen. regardless of Deze god maar niet. anything, Dan kom je bij hem uit. Oké, been 2 Bentley, days, de so grot in. it's Murray, gooi stenen om die stalagmieten te verwoesten. Maar met wachters gooien kan natuurlijk ook. Volgens het hydraulische stroomdiagram van de mijn zit die deur verderop op slot. Dan ram ik hem gewoon in. Wat heb je aan vuisten als je er geen stalen deuren mee open kunt beuken? Hij is te dik, zelfs voor jou. Nee, om er door te komen moeten we overdruk creëren in deze zuiger. Wil je dat ik erop map? Dat kan ik wel. Gebruik je aboriginal balvorm om bovenop de zuiger te stuiteren en om hem omlaag te rammen. Als de hydraulische druk hoog genoeg is, gaat de deur open. Pas op, zuiger, ik ga je bestuiteren. I will add that Ah, die zit, stomme zuiger. one part of the issue that has not been mentioned in the Discord by anybody is that if 1.0 PS5 runs were on the same board as patched PS5 runs, which already I think is strange usage of Zuigers tegelijk overbelasten. Speedrun.com's like variables and subcategories feature, because I feel like that this is like the sort of scenario that is exactly why things like that are a thing that exists in speedrunning. But regardless, what if they were to be put on the same board, it would be even more ridiculous to do that without having a variable, because that's also the purpose of variables. But the problem is that you can't put a variable on just one part of a leaderboard. So Het maakt de drager dus veel groter. En ook veel agressiever, denk ik. there wouldn't be a way to, Mijn ontmoeting met de goeroe wordt niet gedwarsboomd door een gek met een masker. at least with the current, there might be a workaround of some sort, but you wouldn't be able to like add a variable for the version that is used, like whether it's classic or patched or 1.0 on that board without having it also appear on the remaster board, where it wouldn't fit, obviously. Er is al wat schade. 1 boor kapot. Nog 2 te gaan. And are there any active Sly 4 runners? Yes. I can. I mean, Zick was playing Sly 4 the other day, and by active, I'm thinking like right at this, current time. In a general, sense, the answer is definitely yes. Oh, is Luffy still playing? So there you go.
All of the games go through Ik ben cycles terug, mijn meester. Het of zwarte water popularity. is weer helder. Ik wil graag... Ik verzoek u... Oh man. Sly 4 was the most, probably the most active Ik wil game. weer mee met mijn vrienden. En we hadden gehoopt dat u ook When mee was zou that? komen. Maybe a Balletje. year ago? U zou het geweldig vinden. We hebben zoveel lol. It wasn't during Titsure, I remember. It was like another random time. Mappiotho, do you remember when that was? Van donkere aarde. Ja, dat is niet niks, maar wij helpen u. Dat Yeah, beloof ik. QDS, right. Hackback does not go through Bedankt, Guru. cycles. It Ik just ben heel blij u te zien. has maybe one person and then they stop. Which I guess you could argue is a cycle. I'm wondering, Mappiotho, when that period of time was in the last like year and a half when Sly 4 was like really active. It was the most active game. Murray, laten we naar Ayers Rock rijden. I think it Mijn was dingo's when wegjagen. Je goeroe wil dat het hier gezuiverd wordt. Geweldig. I was playing and when you found all that stuff. Met dit schatje kan ik huizen plat rijden. I mean, I know Kula wasn't playing then because I remember him making a comment about that. But I think Phobos was, and then Remo came back at some point during that sequence of time. Oh ja. Ik heb een plan om de mijnwerkers uit Eersrok te verdrijven. Daarvoor moeten we deze boy hier wel dieper in de grond zien te krijgen. Oké, Bentley, ik ben geïnteresseerd. Maar ik denk dat ik wel met een paar wachters af moet rekenen om bij de boorbediening te kunnen komen. Verslaat de Yeah, wacht- Yamada. Side 2 is pretty much always Dan active. kan Murray beginnen met fase 2 van mijn plan. But I mean cycles in terms of like how popular they are. Whether it's just a couple or if it's tons. De sonische trillingen van die boor... And I assume you're referring to Hackathon, Side 3 minigame. That has a leaderboard on the category extensions page. It's actually a super popular category. Dat klinkt als een klus voor de Murray. It's the only like co-op one we have in the whole Hoe vang ik series. schorpioenen met een druk? So it's very appealing for Een supersterke handrem. En als je die Um, aantrekt tijdens het rijden, kantel je naar voren. people, especially at Met de juiste marathons. timing vang je het schorpioen. Every time there's a marathon, we get like Onderkant van de truck. 15 Oké, submissions. Bentley, laat de schorpioenen maar komen. Niet zo snel. De banden van de truck worden snel heet. in No, het yeah, that water. leaderboard is insane. The hackathon boards. Water of over schorpioenen te rijden. Zet op je warmtemeter om te voorkomen dat de banden smelten. En denk eraan, we willen alleen de rode soldatenschorpioenen. Met de blauwe werkschorpioenen kunnen we de mijnwerkers niet wegjagen. De besturing van de truck is simpel. Houd de X-toets ingedrukt om vooruit te gaan. Goed werk. Zo te zien komen er meer naar de oppervlakte. Oh man, nou ching. Handstand. Daar gaan we. Dat zijn al 5 gooien. Ga zo door. Wow. Hup. Duikel. Je banden smelten bijna. Het gaat goed. Murray, wacht eens even. Volgens mijn sensoren wordt de ondergrondse beweging minder. We moeten dieper boren om de schorpioenen naar buiten te krijgen. Sly, je moet naar de top van de boortoren klimmen en de dieptebegrenzer opheffen. Oké, Bentley, ik ga al. Yeah, so the verification process that we use as of maybe a year and a half ago is well, so the normal
like site-wide procedure is that when a run is submitted, it shows up in a moderator hub that the mods have access to. There's a page on the Speedrun.com that shows all the games you're a mod for, and then has the queue of runs that have been submitted and need to be verified. As of a year ago, maybe a year and a half ago, we, as in the Slide community, we assign all of the run verifications. So when a run is submitted, Canuti made a spreadsheet that scrapes the Speedrun.com API and automatically adds all of the pending slide runs to a spreadsheet. And then the supermods are responsible for assigning runs to the next person on the queue of mods. And then if they don't complete it within 7 days, then they get a reminder about it. And if they don't complete it in 3 days after that, then the run gets taken by a supermod so that it gets verified quickly. So the goal is that with that, everything ends up verified within 2 weeks, basically. The actual process of verifying the runs depends on the placement and the runner. Obviously, better runs need more thorough, checking. It's also, encouraged to be more careful with newer people, less trusted people. Not that they inherently are doing something wrong, but they're much more likely to do something wrong, especially even on accident. Nadat ze de goeroe hadden gevangen, pakten de dingo's zijn magische wandelstok en maansteen af. Zonder die dingen is de And then the minimum requirements is that we check through the run, we either scrub through it or watch it at high speed with sound and ensure there's sound throughout and that nothing seems strange in that scrubbing / accelerated watching of it. Goede plek om te beginnen. Ik ga al. And then if anything arises from there, you can do more looking or whatever. I always look at the clock. Yeah, the clock is one of the elements that's looked at, yeah. To ensure that it matches with the time of the run. Ik hou er niet van om de omgeving overhoop te halen. Maar deze grotten zitten vol met opaal. Ik snap wel waarom die mijnwerkers zo fanatiek zijn. The most annoying category to verify is Slide 2 Episode 1, because you have to make sure they haven't equipped any gadgets before the run. Because you can't. Tijd om je terug te brengen naar je eigenaar. No, showing it before and after is not mandatory. De maansteen is gebooby-trapped. Het lijkt me een lichtgevoelige ontsteking. Als ik hem buiten in de zon kan krijgen, moet hij uitgaan. Any tools?
I mean, there are tools for the retiming, but otherwise, no. I guess Ganny and I, at least, and probably some others, there's a YouTube extension to allow for like speeding up more than what YouTube natively allows for. Yeah, I'm a super mod. No, I'm not a dictator. Things would be a lot simpler if I was a dictator. Andere gangencomplex. Ik heb de ingang gemarkeerd in je contactkijker. Deze grotten hebben helemaal geen daglicht. Gelukkig zou de maansteen van de goeroe genoeg licht moeten geven om te kunnen zien. Pas op waar je loopt. Die mijnschachten zijn diep. Wat zou er zo bijzonder zijn aan deze staf? Weer een booby trap. No, we've only had 2 incidents of cheating that we know of in the history of the Slack community, and they both were by the same person. And the second one was found because of the first one being found caused, you know, the rest of that person's runs to be checked much more thoroughly. Usually runs are rejected due to unintentional or like ignorant, you know, like neglect of the rules. Ignorant is kind of a loaded term, but just like obviously if you don't read the rules, you're not you're gonna have a lesser chance of following them. That happens a lot. And no, we do not allow self-verification in the Slack community. On speedrun.com, it's kind of discouraged, but it's like not practical to like have that be true for every game, because you know, some games only have one person that runs them. When a game doesn't have very many people, then you kind of have to have self-verification. Speedrunning is ultimately built on trust in all, or not all aspects, but a lot of aspects. Hey, dat is waar. Wacht, dan komt een wachter. Yeah, QDF, the first sub 30 in Sly 2 episode 1 is cheated. So very much a top time. It's unfortunately a major milestone. Talenten zijn indrukwekkend, goeroe. Har det jävla Ja. Hassasang hebben wij hina. Inderdaad, die boren vernietigen het hele landschap. Ze lijken van onderen vrij zwak te zijn. Ram er een wachter tegenaan. Dan stort het hele gevaart in elkaar. Haben daar het hier. Oh ja, sommige dingen veranderen nooit. Goed gedaan, meester.
He saw me through the drill. Maar wat? Daar gaat hij. Oh ja, die lui zijn de sigaar. It was omitted from the Ricky video. It was not an element of the story that was told. Meester, u bent geweldig. Ga zo door. Bentley heeft nog een plan om de mijnwerkers te pakken. Ga naar die rots daar ginds. Die slijpmachine maakt mijn wrak kapot. Hello, Sly Freak. Thank you for the good luck. Het is vreselijk, maar de generator is zwak. Gemakkelijk te slopen. Als u een paar wachters daarheen stuurt... But it was found like well before then QDF. It was before I was in the community. Waar is hij nou? Je bent de meester. Die machine huilt hete olietranen van die... Meester, het is gelukt. De mijnmachines zijn gestopt. De droomtijdgeesten zijn tevreden. Yes, offline runs are treated differently. There's a more checking necessary with an offline run. Gandy, you can't be saying stuff like that in my chat. It's gonna make people, think you mean that in a bad way, unironically. Tijd om een paar mijnwerkers And then if I uit te don't begrijpen. condemn the message, it then reflects on me. Ghost me, thank you for the good luck. We moeten die ASO's een pak op hun donder geven. Voor gerechtigheid. Helemaal goed. Dat is echt iets voor mij. De goeroe lokt de mijnwerkers naar een positie... Spliced offline run doing commentary on top of it. That has happened in speedrunning, not in Sly, but has happened in Hem leren dat speedrunning. mijnwerkers lekker zijn, hè? Dat is een sinister plan, Bentley. Heel goed. There was that guy that played a spliced run at GDQ. De mijnwerkers weg te jagen. Misschien lost hij zelfs onze problemen met One of een the masker van donkere aarde op. the remote GDQ events played a pre-recorded or like spliced run. It's such a fucking stupid thing to do. It's so unnecessary because like there's just no reason to do that. Mooi! Je moet hem beide soorten wachters laten proeven. 4 kangoeroes en 4 dingo's moet genoeg zijn. Hier, proef dit eens. Zijn die mafkezen tweeën. Lekker kauwen op die mijnwerker. Voedertime. Lekkere mijnwerkers. Zullen ze echt lekker zijn? Goed gedaan, Murray. Voor de krokodil nu nog 1 ding. Een lekkere grote zaklampwachter. Ik heb er een voor je gemarkeerd met een wegwijzer. Denk eraan, je moet deze kerel besluiten om hem te kunnen pakken. Murray, je moet een mijnwerker met een zaklamp besluipen om hem vast te grijpen. Zoek dekking, Murray. Daar komt een wachter
eens kijken of al je werk met die krokodil nut heeft gehad. Yeah, Carl Jobst, or however you say his name, he had a video about that. He has a ton of videos about cheating in gaming, especially speedrunning. Vervloekt! Dat masker ontsnapt steeds. Sinds wanneer kunnen maskers ontsnappen? I was checking him for loot. Klaar om naar de olievelden te gaan? Die zijn aan de andere kant van deze grot. Oh ja, Bentley had het over zware machines en verwoesting. Yeah, I mean, I Erbij. don't disagree, Dat lijkt me iets QDF, but Ja, nou, precies. We gaan radioactieve olie zoeken, hè? Ik I think weet a lot niet. of times Ik it zal comes mijn from a aandacht nooit bij sense die of like presentaties entitlement. houden. Niet tegen Bentley zeggen. Ik zou niet durven. Entitlement, insecurity, you know, stuff like that. Fase 1 is deze krachtcentrales beschermen, terwijl Murray alle 6 de oliebronnen laat stromen. Gebruik deze Supercloud 10.000 om af te rekenen met eventuele mijnwerkers. Gebruik de linker analoge joystick om de cloud te bewegen. Met de X-toets kun je voorwerpen pakken en loslaten. Pak die steen en gooi hem in het gat, voordat iemand ziet dat je er bent. Dit is makkelijk. Je bent er wel goed in. De andere belangrijke functie van het model 10.000 is de werpactie. I don't know, Hula, you ask him. Druk op de Thanks for the good cirkeltoets luck. om ermee te gooien. Je kunt dingen een heel eind weggooien. Raak dat elektronisch hek maar eens met zo'n steen. Ik denk dat ik het wel door heb. Goed zo. Dat wil ik nog een keer zien. Geef toe, Bentley. Ik heb talent. Ik hoop het. Want zo te zien hebben de mijnwerkers het op ons gemunt. Verdedig de krachtcentrales met alles wat je maar vindt in het olieveld. Dit elektrische hek lijkt me erg handig voor het opruimen van wachters. Daar komen ze. You know, when I got Sly 2 record the first time, I was like genuinely, like not significantly, but genuinely a little worried that I would get accused of cheating. Now, part of that is that it's my personality to just like, Eén bron stroomt al, nog 2 te gaan. you know, I don't do it on purpose, but I invent a lot of things to be worried about all the time with anything. And I was pretty new and PB'd by a huge amount of time and skipped a chunk of the leaderboard to just randomly get world record completely unexpectedly on stream. Huis 2, nu nog 1. And in retrospect, knowing more, like much more about speedrunning and the game at that time and the run at that time and the run I beat and everything and my own skill level, I don't think the run was at all suspicious. Alle 3 de bronnen spuwen ruwe olie. But I Neem didn't een lift naar de volgende groep. I didn't know that everybody or that everybody would agree with that at the time. Grijp Murray en ga er vandoor voor de mijnwerkers je inhalen. Moet je mijn spieren zien. It was 6 months after I joined the community slowly, or after I started running Slide 2.
like that run was definitely like completely nutty for my ability at the time, but what I didn't really understand fully was that I was actually decent at the game. um like it really felt like a fluky thing, but like I said, I was, still really new in the grand scheme of things, so there was a lot Man, wat more I learned nog later. maar één te gaan. Gan, are you watching the like 90s animated show? Or is it the continuation of the 90s animated show? Dat was het. Ze stromen allemaal nu. Mooi werk, jongens. Nu alle oliebronnen actief zijn, gaan we door met fase 2. Waarin we de ruwe olie in... Ja! I don't remember slowly, but I don't know, maybe like a couple a week. It's hard to remember. It's been a while. I've done a lot of runs of all of the different games since then. En lanceert het steentje in de oliebronnen. It was during COVID, so I was like in college, didn't have a job, didn't have an obligation to have a job. Hier komt ie. The school I had was either not happening or it was online, and I had zero motivation to do it. There was one, I remember a day of En nu fase 3. Nu de olievelden... I remember a day where there was I had a lecture in introducing Shakespeare, which was like 2 hours of an old guy talking on Zoom. It's like 80-year-old man. And I practiced table clip the entire time. And it completely revolutionized my consistency at that trick. Yeah, I've told that story before. That's a good memory. QDF. We were under farm, but we are no longer under farm. Shout out to that guard and that disguise jump strat. Oké jongens, kijk stoer en maak je kwaad. We gaan de bevolking intimideren. Ik weet niet of ik dat wel kan. Hoe maken jullie je kwaad? Zoek de lucifer in je ziel. Steek die aan en laat het vuur je ingewanden verbranden en je bloed koken. Ja, zo doe ik het There ook was a ongeveer. Sly 4 Luister, Hundo het doel is die under mijnwerkers arrest wegjagen com gold at en doen one point alles wat daarvoor nodig is. that I got during a break in class. We had like a 15-minute break, and I did a run through of under arrest, and it was a com gold. That's a funny memory too from COVID. Luister eens, tuig. Tijd om weg te wezen. Vanaf nu is de Cooperbende Under hier de arrest baas. in Hundo is like a total insane gauntlet of treasures and bottles. It's like 8 or 9 minutes long or something. Toevallig een limonadebar zijn. Sly, ik And the weet job niet is of dit normally wel like zo'n goed 3. idee is. Als je ons 3,5. uit wilt dagen voor een potje limonade drinken, dan zullen wij drieën het opnemen tegen jullie beste 3 limonadedrinkers. Afgesproken en de verliezer vertrekt. Op de plaatsen. Klaar. Af. Stort het in je keel. Drink je limonade op. Ga naar bushrat. Dat lijkt me niet prettig. Ga door.
waterval! Wacht, ik ben allergisch voor citroen. Diepelin, rakken! Doorgaan! Je kunt het! Concentreren! Geef maar. Hup! Vul hem maar! En hup! Wij winnen! Hij speelt vals. Die schildpad heeft meer gemorst dan opgedronken. En weet je wat we hier doen met valsspelers? Zet het hek aan, Broes. Wij zullen die valsspelers eens een lesje leren. Dit is spannend. Sly, alles goed? Helemaal, vriend. Goeie Sly. Fijne klap. Blijven maar komen. Gaat het nog, Mary? Voel me sterk. Aanschouw mijn verwoestende krachten. Raak, Murray. Pak ze aan, makker. Mooi weer. Grote jongen. Ziet er goed uit, Mary. Goed zo. Je zat, Murray. Ja, de Cooperbende zwaait de scepter. Wij No, I have kunnen not, gelukkig zijn. QDF. Wij hebben de zwaargewichtenkampioenen verpletterd. Die lui zien we hier voorlopig niet meer terug. Jongens, ze hebben de grootste voor het laatst bewaard. Hij heeft dat rare geestenmasker op. I personally would not consider that worth the effort. We moeten samenwerken om hem uit te schakelen. And also, Dat masker heeft een heleboel kracht. I don't play, like, I play with the sound coming out of my headphones, so I wouldn't have a way to record sound like that anyway. At least not in a way that would require me changing something slash annoying me. Because I don't have sound because I don't want it. Or at least nowadays, that's true. I used to just not be able to have sound. Because my monitor, my Sly monitor doesn't have speakers. Lok hem naar mijn bom toe pakken nu hij versuft is. Eindelijk. Die vent was het masker. Het ontsnapt. We hebben deze bar wel leeggeveegd, maar dat masker blijft problemen veroorzaken. We moeten het vernietigen. Good luck, Yamada.
lid van het team. Maar je moet ons helpen het masker van donkere aarde te vernietigen. Ha, ja, ja. Je moet de gyrocopter uitschakelen terwijl hij aan het denken is. Ha, ja, Fijn dat je het wilt doen. Het slechte nieuws is dat de gyrocopter een sensor heeft. Yeah, I mean, the thing is, like, if Zo hebben ze je waarschijnlijk you nog have a, een keer op de I mean, at a plaats certain gekregen. point, if you Te dichtbij of komt, time, zien if ze you je have a en bestoppen crash, ze like, zich. Voor deze it klus doesn't moet je matter een whether paar you can wachters resume laten the rennen video en after the eraf fact. springen voordat ding je vindt. Ram er een paar wachters tegenaan, dan valt het wel uit elkaar. Goed zo, goeroe. Nog een paar van zulke treffers en die gyrocopter is er geweest. Richt die mijnwerker en spring eraf. Ding loopt op zijn laatste benen. Ram er nog één wachter tegenaan en het is gebeurd. Now, obviously, it's different. Like, Slowly said it happened after the run or something. Aanschouw de verrijzing van de maangeest. And obviously, that's different. Kijk allemaal uit naar het But masker. like, if it's En during zo the zeker run, toe, it doesn't Amber. really make that big We of a hebben een difference. probleempje, mensen. Blijkbaar heeft Carmelita ons eindelijk ingehaald. Jasses. We kunnen de operatie niet meer afblazen. We moeten haar maar ontwijken. Yeah, Okay, I mean ontwijken that's dan maar. valid, QDF. Kom Yeah. op met dolle en zoek dat masker. Het is dichtbij. Ik voel het. Haida, hoor we daar. Hier kom ik, meester. Kun jij iets zien? Is het masker weg? Sly, zie jij wat? Ik zie het niet vanaf hier. Ik ga erheen. Cooper, ik dacht al dat je hier zou zijn. Carmelita, er zit iets op je gezicht volgens mij. Het is niet aardig om een meisje uit te lachen. Misschien moet ik je slaan. Dat is ook niet aardig. Yeah, I mean the last thing I will say is I use MP4 because it is more convenient because you can just send it Dan kunnen we het masker pakken. on Discord without having to change anything. But I'm gonna veto continuing this conversation because it's not good for my mental while running. God damn it. Eindelijk. Thank goodness that Pijlen hit. beginnen te werken. Of niet? De chemicaliën in mijn pijlen reageren op de een of andere manier met het masker en maken haar nog groter. Wow, dat kun je wel zeggen, Bentley. Ze wordt echt gigantisch. Allemaal naar de grote truck. We moeten maar een beetje afstand houden. Misschien dat ze zo wel weer wat krimpt. Yeah, she's pretty huge. Can you believe she gets bigger later? Zo te zien heeft ze een wagen vol dynamiet te pakken. Ik zet stroom op de Supercloud 10.000. Haal daarmee de explosieven weg van onze truck. Misschien kun je ze teruggooien naar haar. Dan wordt ze wel rustig.
is te groot. We gaan niet snel genoeg met de truck. Hou je nou daar? Dit is slecht. We hebben een plan nodig. En snel. Kracht alleen is niet genoeg. Tijd om te stoppen met rennen en het probleem aan te pakken. Pak dat masker van donkere aarde, dan is er weer de Carmelita van wie we allemaal houden. Ik hou niet van haar. Oké, doet er niet toe. We moeten dat masker afpakken. We moeten daar boven zien te komen. Jij bent de klimmer. En je wilde volgens mij altijd al dichtbij Is that really a zijn. character? Is him a Dichterbij villain? dan in haar veters klimmen kan bijna niet. Dat is What does he niet do? zoveel Control mold? Oh jawel, hartstikke gek. probleem. Heb jij een beter idee dan? Ja, maar dan hebben we een reuzenrobot nodig. Sorry, dan wordt het toch het plan met de veters. Pas op! Carmelita's troepen zijn onderweg. Je hebt mazzel. Zo te zien zit het masker aan elke kant maar met één haak vast. Als je eraan gaat hakken, slaat ze je misschien weg en stoot ze eraf. Goed werk, Sly. Nog één haak en dan is het masker eraf. Alright, I'm gonna go to the bathroom again in this next cutscene. Bentley var helt besatt. Hver natt satt han og studerte tegningene over fortet til Dr. M, og lette etter en vei inn til Cooper-hvelvet. Snart skjønte han at jobben var umulig uten at vi fikk tak i en spesialist på fjernstyring. En ekspert som hadde bedre mekaniske ferdigheter og var enda flinkere til å fly enn ham selv. Etter mange ukers leting i tekniske praterom på nettet, fant han omsider en som var like smart som han selv. Det mekaniske geniet Penelope fra Holland. Hun avslo høflig å bli med i gjengen vår, og sa at hun bare jobber for de beste. Hennes oppfatning av de beste var tydeligvis sjefen sin, den sorte baronen. Et par dager senere sendte Penelope oss et tilbud. Hvis vi kunne slå den sorte baronen i luftkamp, var det bevis på at vi visste hva vi drev med. Og da skulle hun bli med oss. Så vi satte i gang. Vi hadde ikke et sekund å miste. Bentley og Murray bygde et fly, mens jeg fikk flysertifikat fortere enn rikinger for fritidsbåtsertifikat. Vi ville bevise overfor Penelope at Cooper-gjengen kunne ta utfordringen, selv om vi måtte lære underveis.
Penelope uses the wrong form of your there, which is despicable. I don't even think she's smart. I think she's faking that too. Hvis vi skal ha en sjanse i Aces-konkurransen, må vi få en oversikt over hva vi står overfor. Hva? Er konkurranseoppsettet hemmelig? Stemmer. Før pleide deltakerne å gå ut om natten og sabotere flyene til konkurrentene før det store luftslaget. Skjønner. Så nå er alt hemmelig, så ingen vet hvem de skal sabotere? Stemmer. Hør her, Sly. Du er en god pilot, men vi har bare ett fly. Og det kommer til å være en hel haug med fly der oppe. Normalt ville jeg kommet med en sarkastisk bemerkning og hvor glad jeg er for at du stoler på meg. Men ærlig talt, det der er dårlige odds. Men du kjenner meg. Alltid hypp på litt sabotasje. Godt å høre. Ok, oppsettet er hemmelig for pilotene, men ikke for de som jobber med arrangementet. Har vi en muldvarp på innsiden? Vennen vår, Dimitri, er innleid som sidekommentator under luftkampene. Han vet hvor oppsettet er. Du finner ham et eller annet sted i hotellobbyen. Men pass deg. Hvis du begynner å slåss med andre piloter, blir vi disket. Ja visst, vi er snille mot hverandre i dag, og i morgen skyter vi hverandre i fillebiter. Dimitri, rart å se deg her. Visste ikke at du var flyinteressert. Som et diskotek med mange lys, jeg har mange fasetter. Det er bare å glemme å forstå den mystiske Dimitri, mann. Bentley mente at du kanskje hadde en kopi av turneringsoppsettet til ACS, stemmer det? Og hvorfor skulle jeg gi den til deg, din lille dumme pelstat? Spørsmålstegnet uthevet. Hvorfor? Vi vet begge to at du har tenkt å fortelle meg det. Du ville ikke møtt opp hvis du ikke ville snakke. Kom igjen. Å snakke med deg er som å sette seg i den elektriske stol. Baronen har øyne, ører og knyttnever. Dimitri blir ferska, og alt går ad undas. Kom igjen, Dimitri. En mann som deg kan vel ta deg av baronen? Du har den beste stilen av alle jeg kjenner. Stil? Sier du? Du har rett. Hvis jeg har smartere klær, er jeg smartere i hodet. Alt dreier seg om klær. Ok, jeg forteller om konkurranseoppsettet. Men da skylder du Dimitri en tjeneste, ok? En tjeneste? Dette er ikke en liten tjeneste som vannfisken og matblomstene. Nei, man, dette er en blodpakt av den gamle skolen, som på film. Seriøst! Ok, Dimitri, gi meg oppsettet, så skylder jeg deg en tjeneste. Der! Da har vi en avtale. Du finner det bak et av de smakløse maleriene i hangaren til den sorte baronen. Det ligger i en safe. Kryptert lås, hva? Jeg kjenner en som kan fikse det. Pass dere! Her kommer sjefen! Jeg ønsker herved mine høyt aktede kamerater velkommen til himmelhvelvingen. Velkommen til årets ACS-konkurranse. Vi har lag fra hele verden. Kanada, Belgia, Ecuador, Island, Korea og mange flere. Og sist, men ikke minst, The ceiling fan with the planes on is cool. Denne gangen skal vi lage sveitserost av dere. Vi vet at opp gjennom årene har enkelte lager drevet litt godlynt ekstrafiksing natten før konkurransen. Som da Kanada stjal fallskjermene til Ecuador. Eller da Island sagde understedet til Korea. Eller da Portugal puttet rottegift i kaffemaskinen til Mugshot. Ja da, det var veldig moro. Men i år er det slutt. Dere kan reglene. Ingen går ut av hotellet etter solnedgang. Hvis vaktene mine ser dere ute, blir dere banket opp til dere bare så vidt er i live. Uten unntak! Jeg vil ha fair play!
Som i fjor og året før. Ja, bevis over hele kroppen. Jeg sier et ekstravagant og sprudlende farvel til alle piloter. Sov som gjess, alle sammen. I morgen flyr dere som ørner. De låser ikke døra på hotellet. Det er ikke som et fengsel. Men du hørte baronen. Det er farlig ute. Du må være forsiktig. Baronen har mange vakter, og det er langt opp til slottet. Jeg kommer meg ikke inn i hangaren til baronen når Vindebroen er oppe. Det må være en spake for å senke den på toppen av slottet et sted. Beklager, kompis, men du er den beste klatreren. Started doing operation movement for a moment. Sly, er du der oppe? Nei, sorry. Bare bandittene til baronen. Bruk bryteren som senker broen, så jeg kan komme meg opp. Beklager, Bentley. Ingen bryter her. Men det må være en bryter. Jeg kan ikke komme meg inn i hangaren herfra. Vent litt. Jeg har en idé. Den faller. Primitivt, men effektivt. Takk. Ikke noe prob. Se Good deg luck with the senere. dog. Hvis opplysningene fra Dimitri stemmer, er konkurranseoppsettet bak et av maleriene i hangaren. Hør etter, alle sammen! I morgen er en stor dag. Den første runden i ACES-konkurransen er bare 12 timer unna. Alle har gjort en superjobb med forberedelsene til arrangementet. I år får vi de beste luftkampene i historien. Men jeg kan ikke få sagt det tydelig nok. Jeg må vinne! Dere er alle leid inn for at jeg skal vinne. Hvis det utenkelige skjer og jeg taper, kommer jeg til å sparke hver enkelt av dere og skaffe meg nye ansatte. Er det forstått? Ser ut som partyløvene fra Island har sovnet allerede. På tide å låne en vikinghjelm. Hva trenger du meg til? Forslag til å dirke opp blåst og stjerne den greia. Dette er ømtålige saker. Vi prøver å få Island beskyldt for noe de ikke har gjort. Hvis det er tegn til at døra har blitt brutt opp, kan folk komme til å tro at de er uskyldige. Yes, du har blitt sleip med året. Så, hvordan skal vi komme oss inn? Det er noen kloakkrør under byen som er forbundet med ventilasjonssystemet til hotellet. Sly har skaffet en flåte til turen, men vær forsiktig. Andre piloter har laget trøbbel der nede før, og baronen har sikkert organisert vakthold. Får jeg lov til å ro båt?
nautisk! Murray, du bruker venstre analoge spak til å styre flåten. Trykk på X-knappen for å ro fremover, og firkantknappen for å ro bakover. Hello, Rester. It's going well so far. Got a lot left, but it's going well so far. Kom deg til ventilasjonssystemet på hotellet. Murray, du passer båten. Bra jobba! Du har nesten greid det. Pass på så du ikke vekker disse gutta. De er en paranoid gjeng og har sikkert satt opp noen primitive alarmer. Hei, Lars. Har du nøklene til rommet? Tja, vent litt. Ikke der. Har ikke du det? Bra jobba! Dra tilbake til Murray og flåten. Nei, det er du som er ansvarlig her. Vi bare banker på døra. Nei, alle sover. Jeg har ikke tenkt å vekke dem. Hvis vi gjør det, kommer de til å skyte. Ok, da går vi bare ned til resepsjonen og ber om ekstranøkkelen. Men du... Beklager, kompis! You know, in Slide 2, I feel like you'd have to deliver this helmet without taking damage, but they don't really use that anymore in this game, so I think they retired that concept after Slide 2. It's a lot of it. Bra jobba. Det var subtil roing. Murray har alltid vært subtil. Ja. Kan du plante hjelmen på det belgiske flyet? Ja, kamerat! Her kommer gartneren!
Der toppflyet til Belgia, hengt opp i taket. Det holdes på plass av disse ankrene. Ødelegger du dem, krasjer flyet i bakken. Laserne kommer til å svi den flotte kroppen min! Stemmer. Du må krølle deg sammen til en ball for å komme deg under laserne. Greit! Du må lade opp balltrikset for å ta knekken på ankrene. Gjør deg til en ball og trykk fort på firkantknappen for å bygge opp kraft, og så slår du til. Bra jobba! Plant vikinghjelmen, så kommer Bra jobba. til å legge skylda på Island. Murray, jeg har jobbet med å sette opp sikkerhetssystemene i hangaren, og jeg er snart ferdig. Dessverre har internettkompisen min, Penelope, hørt rykter om at et rivaliserende lag kommer til å prøve å ødelegge flyet vårt. Urokråker på vei hit! Det hadde vært supert om du kunne stå vakt mens jeg gjør ferdig sikkerhetssystemene. Slapp av, herr smarte Per! Du er trygg med nevene mine, som er på vakt! Oh no, you're all good, Leaf. Thank you for the lurk. Appreciate it. Dere trodde dere ikke hadde glemt Mesa City. Hvis dere lar meg smashe flyet deres, kan vi si vi er skuls. Du og hvilken her, onkel Teit? Her? Ja, ok gutter. Vis hva jeg betaler dere for. Ta dem! Murray, du kan ikke skade mugshot med nevene. Prøv bryteren midt i hangaren. Kom igjen! Jeg er en murvegg. Ta ham nå! Grill den rosa kjøttpølsa for å drepe meg! Rett i solarplexus, jo. Men dette er ikke overfighten. Jeg skal ta deg. Dette er bare begynnelsen på en skikkelig dårlig dag. Yeah, his arms are huge. His legs are on, you know, normal size pretty much. Jeg får inn flere fiender i kloakken på vei mot der du er. Heldigvis er But they just sikkerhetssystemene look nesten tiny. ferdige. Jeg skal bare gjøre en kjapp test. Jeg kan bytte mellom datamaskinene med venstre analoge spak. Nå tester vi sikkerhetssystemet. Trykker du på trekantknappen, sirkelknappen, X-knappen eller firkantknappen, kan jeg aktivere fellene i kloakken som er valgt. Det ser ut til at de trenger noen sekunder på å lade seg opp igjen. De virker visst helt perfekt. Akkurat i tide. Murray, her kommer de. Hvis noen kommer seg gjennom fellene, må du ta dem. Ok, Cooper-fly er trygt som en baby i hangarbuggen sin.
Let's go, Rude. Glad you didn't miss it. Vi stoppet den gjengen, Murray. Men det ser ut til at det er flere på vei. Og de har sprengstoff. Yeah, this is one of those jobs that's hard as a kid, and then speedrunning it's really boring. Sorry, Murray. Vekk fra flyet! Buss! Vi er halvveis, Murray. Ikke gi deg. Soup, thank you for the good luck. Siste nå. Beskytt flyet. Bare et par skurker igjen. Flyet vårt har fått seg en smell! Slow ending, fortunately, but Vi tok dem. Bra jobba, Murray. Mugshot trenger mye mer enn muskler for å skremme oss! Ser ut til at han har muskler og bomber. Kanskje på tide med forsterkninger. Håper hun følger med på ham-frekvensen. Penelope, hører du meg? Er du der? Jeg hører, Bentley. Dette var litt pinlig å treffe deg på ordentlig. Men hangaren din blir angrepet av forrædere som har gått over til den sorte baronen. Slapp av. De æreløse svikerne skal ikke få skadet flyet deres. Virker det fjernstyrte helikopteret? Jepp. Det er allerede i lufta. Du er litt av en kvinne. Vet du? Bare se på hjemmesiden min. Slapp av, Bentley. Jeg holder de forræderiske vaktene unna hangaren din. Å nei! Jeg har installert en Jag 86 og har ikke lest bruksanvisningen ennå. Kjenner du til den? Ja da. Bare trykk på X-knappen, så går kabelen ned og tar tak i motstanderen. oh my god. Bruk pilen til å finne fiendene. Bruk R1-knappen til å sparke i gang rakettene og dra ting opp fra bakken. Bra! Jeg skal lære svinepelsen å ikke selge seg til baronen. Noen av fiendene må du ta et par ganger. Boost i en retning for å få makskraft. Trekk i kabelen og snu deg og boost i den andre retningen. Jepp. Disse gutta er tunge. Penelope, ser ut til at det kommer tanks. De kan gjøre stor skade på hangaren din. Bruk pilen til å finne ut hvor de er. Den er god. Tanksene er tunge. Du må booste frem og tilbake flere ganger. Han var ikke så vanskelig. Hoppsann!
W Soup GG's in the seven stream streak. Say that 7 times fast. Ok, ser du forsyningsbilen? Den er på vei for å levere Islands lykke-is-skulptur til semifinalen i morgen. Jeg har gitt sjåføren gal veibeskrivelse, så han kommer til å kjøre i ring i timevis. Du må komme deg inn i lastebilen, stjele skulpturen og plante bevis som tyder på at belgierne står bak. Bra tenkt! Island kommer ikke til å skyte på meg hvis de tror belgierne stjal lykkeisklumpen deres. Det var tanken. Det første du må gjøre, er å stjele et av de offisielle belgiske lommetørklene med gullblonder. Murray går inn og får en av de digre belgierne til å le, selv om de er notoriske steinansikter. Så stjeler jeg lommetørklet. Jeg tror vi må satse på Guru for å komme oss inn i lastebilen. Han kan bruke hodene til vaktene til å slå inn bakremmen. Ok, jeg passer på at han er på plass. How popular is the NBA in Europe? Ok, Murray, jeg mener ikke å mase, men du må finne en belgisk pilot og få han til å le så høyt at Bentley kan gjøre greia si. Dette blir ikke lett. Hei sann, belgiske flymann! Liker du komedie? Tror det er på tide for herr Surfjes å smile litt, eller hør? Baron er liksom sånn. Jeg digger å fly. Ikke gjør ditt, ikke gjør det. Hør på meg. Barten min er skikkelig macho. Ganske teit, hæ? Hvorfor gikk hanekyllingen til Buskerud? Fordi den ville til Hønefoss. Skjønner du? Hønefoss, Interesting. sant? Hanekylling, skjønner du? Noen gang sett noen putte en neve i kjeften? Neven er Hjelp! Ok, Bentley, nå gjelder det. Stjel lommetørkle mens belgieren ler. Ellers merker han at du fisker opp fra lommen. Bra jobba. Møt meg utenfor med varene. Nå avhenger alt av Guru. Bentley er på vei hit med lommetørkle, men vi kommer aldri til å greie å stjele isskulpturen hvis ikke vi kommer oss inn i lastebilen. Enig. Baklemmen er nok et svakt punkt. Ja, jøss. Vaktene syns sikkert det er greit at du bruker hodene deres som rambukk på baklemmen. Bentley har satt en markør på lastebilen. Den kan bli god å ha. Bilen kjører ganske fort. Bra start, men lastebilen har nettopp satt opp de automatiske forsvarssystemene. Du må følge med når du angriper neste gang. Det kan bli hårete. Gi deg! Lastebilen holder ikke mye lenger. Bra jobba, Guru. Baklemmen holder fremdeles, men toppen av bilen er blitt blåst åpen. Can you hear the coaches in the broadcast? Du må løpe fort for å ta den igjen, men det skulle være lett å hoppe inn gjennom taket. Is that how you know that, Rune?
Ok, nå eller aldri. Bryt opp safen. Ikke for å stresse deg, men jeg tror sjåføren har funnet ut hvor han skal. Du har dårlig tid. Bra jobba. Islendingene kommer til å legge skylda på Belgia. Det blir nok litt av en luftkamp i morgen. Ok, folkens. Da er vi klare til semifinalen. Når Sly kommer til hangaren, gjør vi klar flyet og gjør oss klar til konkurransen. Gjør deg klar, Sly. Snart er det semifinale. Følg med, Sly. Island og Belgia kommer til å ta knekken på hverandre der oppe. Men du er likevel i mindretall. Slapp av, mamma. Dette går bra. Yeah, that's a bad look. Ok, Sly. Vinneren er siste mann som er igjen. Pass deg for motstanderne. Ikke bli brent levende i 150 meters høyde. Superflying, Sly. Du kom deg inn på topp 10-listen. Fortsett sånn. Nesten. Bare 3 igjen. Det er mann mot mann. Where does the hemisphere line intersect with Europe? I don't remember elementary school geography very well. På tide å ta seg av mugshot. Vi kan ikke risikere at han skyter England? personen før Okay. finalen. For ikke å nevne I thought at maybe han that fikk was litt true syn because for of han the gjorde time zone hangaren thing, vår. but I thought Ja, maybe det they er were sant. different. Siden angrepet til mugshot har baronen fulgt med på ham. Vi kan ikke slåss mot ham i all offentlighet. Da kan vi bli disket. Heldigvis er politibetjent Fox ute og leter etter oss. Skjønner.
Vi setter dem opp mot hverandre. Mugshot er tross alt en ettersøkt kriminell. Carmelita greier nok ikke å stå imot. Det eneste jeg er bekymret for, er Fox I bet that pisses you Ikke off, bry deg om Candy. henne. Hun klarer seg fint mot en idiot som Mugshot. Ok, jeg Given your kommer i hate, slåsskamp your med hate for the Mugshot, British. og får ham til å møte meg på torget. Det er bra. Jeg tiltrekker meg Carmelitas oppmerksomhet og fører henne til samme sted. Den er god. Jeg må bare si det, Bentley. Dette er en skikkelig sleip plan. Å, takk. Jeg er litt stolt, egentlig. That is bizarre, to be honest, Candy. Ja, stikk den dust. Baronen har vært kjip mot meg siden det som skjedde i hangaren. Kanskje du vil ta ut litt frustrasjon med en aldri så liten slåsskamp med meg på torget? Nei, gitt. Jeg ble observert. Og det vil ikke føles riktig å banke livskiten ut av en brilleslange i rullestol. Jeg blir helt svimmel av ånden din. Pusser du tenner med kloakk før du legger deg, eller? Nesten riktig. En herlig råtten bismak i ånden. Gi meg en egen personlig touch. Hører du hva jeg sier i det hele tatt? Eller er du for dum til å forstå ordene som kommer inn gjennom øregangene? Hæ? Hva er en øregang? Snakk så jeg forstår deg. Mora di er en dustekjerring, med flere kjærester enn alfahannen i en apeflokk. Ingen snakker sånn om mora mi, hører du? Ok, lille krypdyr. Ser ut som du skal få deg en skikkelig omgang. Torget, 5 minutter. Ikke kom for sent. Ok, Sly. Mugshot er på vei ut. Finn politibetjent Fox, og vis vei tilbake til torget. Hei, frøken Fox. Fremdeles ute etter en date? Stå stille, så jeg kan se deg skikkelig. That was so close. I can't believe that missed. Like, that was like fucking pixels. Hei, frøken Fox. Fremdeles ute etter en date? Stå stille, så jeg kan se deg skikkelig. Well, I averted a crisis at least. Mamma, er det deg? Beklager, jeg visste ikke det var dine. Det kommer til å ta hele natta å arrestere denne fjumpen. Ja, ja. Cooper gjør vel ikke noe ennå.
Aha! Et perfekt eksemplar I do it av in practice and I can get it like Gigantus. without fail, so there must be like just some minute thing that I'm doing differently. Bedøve den, og så bruke Guru og beistet for å ta knekken på I mean, den. I did think En Sly was meget enkel positioned plan, maybe slightly og wrong ikke on the minst first one that Ved å missed, because kanalisere de ødeleggende kreftene it til den felt just a blodtørstige little weird, skapningen, and then when she skulle vi kicked, kunne it desimere looked like it was gjengen til fine. baronen. Noe But som obviously I betyr barely missed the færre trigger. It was friere really piloter close i though, I could finalen. kind of tell. Jeg er helt for å ha bedre odds, men ærlig talt Flashing light warning after this cutscene. Nei da. Jeg har modifisert bedøvelsespilene med store doser stinkdyrbalsam. Noe som skulle være tilstrekkelig til å få beistet i kne. Hvis ikke han får ferten av meg, da. Ja vel, det høres greit ut. Du holder et stykke unna og fyrer løs. Vel, pilene er blitt ganske tunge, så jeg må vel snike meg opp bak ham og skyte ikke lenger unna enn et par meter. Meter? Slutt å skremme meg! Få Guru opp på kikkertkommunikatoren! Etter at jeg har bedøvet ulven, er alt opp Last call on the flashing light warning. Takk, Guru. Du kan få sagt det. It'll last about a minute, minute and a half maybe. I don't actually know exactly. Yes, but I'm wearing sunglasses. Du tok ham! Du må komme deg nærmere for å treffe skikkelig. Nei, gitt. Det må ikke Oh my god, man, it's so annoying. Like, I'm not shooting. I'm pressing R1 to run, and then he shoots while the knock comes close. It's fine. Just don't mauled as much as I want to. Bra! Den satt! Bra jobba! Stinkdyrbalsamen begynner å virke. Han sovner snart. Guru, nå er det din tur. Du skulle kunne kontrollere kjempeulven nå som han sover. Pløy ned skurkene!
This is awful. Så er vi der. En til, og så har vi greid det. Just wouldn't spawn anybody. Strålende. Nå har vi enda bedre sjanse i finalen. Gjør deg klar, datamaskin. And yeah, it is worth it. It saves time overall. There's a bunch of time saved from gadgets. Jeg har lagt hackerkode på høyre analoge spak. Datastrømmen ser kryptert ut. Ser ut til at jeg må flytte den runde låsekoden. Endelig litt utfordring. Really? Det var bra jeg har lagt hackerkode på høyre analoge spak. Datastrømmen ser kryptert ut. Ser ut til at jeg må flytte den runde låsekoden. Endelig litt utfordring. Nok et offer for min digitale kung fu. Ja, ta-ta! Kom igjen, din spjæring. Knel for mesteren. Virker som det kommer til å gi litt motstand denne gangen. Et digitalt svart hull. Jeg må hacke meg rundt. Nok en terminal. Terminert. Slapp av, lille venn. Dette blir kort og smertefritt. Supert! Da var det kontrolltårnet. Når jeg har hacket meg gjennom, er systemet mitt. Du må bruke etterbrenn. Aha! Good luck, Den Annie. siste motstanderen. De har spart den største koden til slutt. Skal vi se. Yes! Jeg har full tilgang. Vent. Koden er ustabil. Alt går fortere. Vindmøller som kastestjerner. Denne buggen kan komme godt med. Bentley. Dutch Bentley, I think. It gets kind of annoying with him just talking and talking and talking though, because there's so much talking in this game. And depending on the circumstance, it can feel like he's actively like losing time in the run. Obviously it isn't, because it's like guaranteed time.
But like when you're like waiting for a job to end, for example. So the ability to do this movement tech is what is gained by doing that coin farming. These guys will let me get to the fucking job trigger. Strålende! Da er vi klare for B-finalen. Mens de slåss, kommer ingen til å merke om du plasserer oppsporingsutstyr i helikopterne. Høres greit nok ut. Hvor har du fått dem fra? De ser litt rare ut. Beste jeg greide på kort varsel. Og de er følsomme for store høydeendringer. Du må gjøre jobben unna høyt oppe, ellers er løpet kjørt. Skulle gå greit. The reason that a language is faster for 2 or 3 is that the game has been trimmed to fit that language, which they did for Sly 2 in Asia, but they did not do in Europe. So that means like when the Korean voice actor is done speaking the line, they end that line in the game, and the animation gets cut off if necessary. And it's the same in this game, whereas it's the same in this game with the European languages. Whereas in Sly 2, in the European release or the North American release, no matter what language you're on, the game will wait for the English voice line to end before it will continue to the next one. So like if they speak quicker than English, there will just be a pause. And it's the same with Korean in this game. I think it's I don't know this for sure, but I think it's more likely that Korean would be faster for this game if the situation was flipped, rather than Sly 2 being fastest in Dutch. Yeah, it's possible that is to like make sure it is timed correctly. I'm not sure exactly how they do that. I mean, I think out of all the languages we run in, I think Dutch is my least favorite probably, to be honest. It's definitely one of these two languages. Actually, no, I'm forgetting. I'm not a big fan of Swedish in Sly 4. But we don't use that 90%. So Den har hengt seg litt I det siste. Jeg greier meg. Ser deg etterpå. So I would have greater hate for Sly 4 Swedish if we used it more. But it's just for episode 3, I think. Nowadays, episode 1 maybe also. But I don't really run a lot of episodes. Vaskebjørnen god. Helikopter, rundt meg. Ødelegg Cooper-flyet. Og send inn et ekstra fly. Ok, baron. Alle enheter på vei. Beklager, baron. Denne gangen blir det fair play. Hæ? Hva det
er en ordre. Flyet faller fra hverandre. Jeg må oppgradere. Å nei, du, din sleiping. What's this gonna be? Sleiping? Jeg tok det. Flyet ditt er i fillebiter. Yeah, that is a funny clip. Seierherren er ikke kåret. Så kom igjen, da. Pass deg, gutt. Jeg har trent boksing i 10 år. Pugilisme er min lidenskap. Hvis du slåss like bra som du flyr, blir dette kortvarig. Hangar! Hva med litt hjelp? That clip is referencing the fact that Sly4 Swedish is like not fast as a language, but they made a mistake in one of the jobs in episode 3 where the Grizz voice actor says a line that was for Bentley. Angrip! Ta knekken på ham! And it saves like a bunch of time. And that clip is me talking about how it's ridiculous that they didn't, like, nobody caught that at any stage of the process. The person I blame the most being the Grizz voice actor, honestly. Det var vondt. Because he stood there and spoke into the microphone a line that didn't make any sense for his character to say, and he didn't say a fucking thing. Du er den sorte baron. Noen ville vel funnet ut før eller siden. Det er egentlig en lettelse. Men hvorfor? Skal vi snakke sammen på bakken, der det er trygt? Hello, Dan. Welcome. Probably never, unfortunately. Hold øyne og ører åpne,
For alt vi vet, kan pandakongen være farligere enn noen gang. Hvordan kan du si det? Bare se på ham! Har du sett noen som er i mer harmoni med omgivelsene? Ok, jeg skal innrømme at han ser litt senaktig ut. Herr Panda! Høyst ærede pandakonge! Kan vi få audiens med deg? Han vil ikke prate. Beklager, Bentley. Skal vi stikke? Slapp av, Sly. Han er i dyp transe. Det kommer til å kreve litt innsats, men jeg tror vi skal greie å komme oss opp. Bra! Turen opp hit var slitsom. Jeg har ikke lyst til å snu nå. Oi, jeg savner denne bilen. Før måtte vi jo aldri gå hit eller dit. Ok, la oss få dette overstått. Murray, først er det deg. Hvis du kan komme deg til Yeah. toppen av søylen, skulle du kunne bruke balltrikset til I think there's a lot of goofy voice acting in this game. I don't know how much of it is like, oh, that's how like a normal person would talk. Vil dere se blemmene mine, eller? Like basically every line Murray says. Ok, mester. Sprette mellom søyler. Barnemat. Like what is that? There's no way people talk like that in Norway. Skjønner? Noen ganger må man være bestemt. Nei, jeg mener det. Mente han alvor med blemmene, I mean, maybe I'm wrong. Jeg vet ikke helt. Åh! Ok, jeg er på plass. Penelope, du er... Yeah, I guess Augie does kind of sound like Klar over that. at Sly kan hoppe på små flater? Disse bambusskuddene hadde vært ideelle for å komme seg opp. Men det If er for Augie langt was mellom like dem. Vent litt. Vent litt. 30 years older, it'd be suspicious that he might be Murray in this Det har game. med isen å gjøre. Ok, vi trenger flere steder Sly kan hoppe på. Men problemet er hvor vi skal få dem fra. Løsningen er å splitte hvert av skuddene langs midten. På den måten dobler vi stedet Sly kan hoppe på. Men det ser ut som isen der nede er for tynn til å gå på, så vi kan ikke gjøre det uten hjelp. Derfor skal jeg bruke den lette radiostyrte bilen til å splitte trærne. Perfekt. Sånn skal det være. Supert! Alt for Sly. Jeg elsker å se ham gjøre akrobatiske bevegelser. Bra at jeg installerte en kanon her. Perfekt til å dele start. Bare 2 til. 3 igjen. Yes! Sånn ja, Sly. Håper dette var det du trengte. Takk. Det ser bra ut. Gleden er på min side. Sly, er det ikke på tide at du klatrer opp til Murray? Jo da. Slå til støttene på fyrverkeriene! Mener du det? Destabilisering av fyrverkeri er hjørnesteinen i planen! Hopp opp i hendene mine, så skal jeg kaste det opp. Jeg er ferdig her. Supert! Nå som fyrverkeri er ustabilt, trenger jeg bare å sette fyr på det med pilene. Et skudd per rakett skulle være nok. Fyrverkeri er klar til avgang. Guru, er du klar? Stemmer. Du skulle greie å overtale vaktene til å hjelpe deg med rakettene.
Bra jobba! Fyrverkeriet kommer til å fungere utmerket som heis. Hva er dette? Hva var det? Enig. Han er i en hypermeditativ tilstand. Kanskje vi skal skrike inn i øret hans? Nei, hvis vi skal få ham ut av transen, må vi dypt inn i sinnet hans. Languages are so interesting to me because like Sly, sitt ved siden av pandakongen. it's just like complete gibberish to me, you know. And there's like a not small percentage of you being my audience, where like you hear that and it just like is normal. Isn't that weird? I mean, like obviously it's not weird, but it's just like weird to think about. At least for me, because I'm, you know, English-speaking American, so. I acknowledge that the cultural experience of Wow, dette er jo akkurat som forrige gang jeg banka det. a lot of people is very different from mine. Hello, Sonic. Thank you for the good luck. Hører du hva jeg sier i det hele tatt? Frekke unge. Du skal betale dyrt for respektløsheten. And Leaf, I don't know the lore exactly, to be honest. Skal jeg drepe deg med min nye fyrverkeriteknikk. Brannfugl. Uh-oh. Våkn opp! Det foregår bare inni hodet ditt. Mitt sinn er rent og fokusert rundt ditt endelikt. Vi vet begge hvorfor du er her. There's probably a term for it, like having a character that speaks a different language, but everybody knows the language. Like, Chewbacca is kind of that. I think Star Wars spends more time, like, acknowledging certain people understand it and certain people do not. Like, it's very much, like, obviously in a language. It makes a lot more sense in Star Wars. Tilgi meg. Jeg hadde ikke kontroll over mitt eget sinn. I haven't stolen anything. Yet. Oh, is Stewie like that, really? Is Stewie's the baby, right? Is that correct? And Brian is the dog. Is Brian also like that? Like, can only certain people understand him? So everybody knows what the dog is saying, but not the baby. Okay, gotcha. Obviously that makes sense. And I have no further questions. Groot is kind of like the guru. At least in the later films. Det mystiske signalet jeg plukket opp hadde sin opprinnelse ute på vannet et sted. Jeg ser ingenting! Only Rocket understands him at the beginning. Neimen, jøssen! Det er jo helt utrolig! Hæ? Fant du signalet? Or maybe Rocket and, I don't know, Drax. I don't remember. It doesn't really matter. Sannsynligvis i forhold til Point being, halsbåndene. they learn it. Slapp av, kjære! Kom igjen! Oh yeah, the Thor in... Vannet er iskaldt. Du holder ikke ut mer enn et minutt. Men
Trying to think. I mean, I guess that would have been in Infinity War or Endgame. De fjernstyrte greiene dine er helmakse. Thor says that he learned it in school or something. It was an elective on Asgard. Gi gass og dra bilen over til meg. Bare følg bilen. That's one of those Marvel moments where they write a line as a joke, and its like only purpose is to be a bit, but it like has to become like a canon thing that is a true fact in order for the joke to be writable. Welcome back, Sonic. I just said thank you for the good luck, I believe. I might have said hello also. I probably said hello. Bare rolig, jeg skal få deg ut av isen, jeg. Forsiktig, Mary. Ser ut som lokalbefolkningen har sett den. No, I'm not rude. Not at all. Sånn, ja. Ta meg. Ikke bilen. Let's fucking go. That was like about the latest possible moment that could work. Beklager, Murray. Jeg har ikke mer drivstoff, og jeg får ikke gjort noe med hindringene. Men vi er jo nesten fremme. Du gjorde så godt du kunne. Vi bare hadde ikke flere Yeah, there's 2 new Avengers movies in production. Jeg vil aldri svikte bilen. Gripende ord å høre for en far. Gid jeg hadde hatt samme glød den dagen de tok lille Ching. Hva? Er ikke redd, modige flodhest. Jeg skal hjelpe deg. Forsiktig med fyrverkeriet, Panda. Hvis du slurver, kan Murray bli skadet. Avskum! Dere får ikke skade ham. Pandakongen forbyr det. Hei, jeg mistet en baketømning. Kom igjen, svinepelser. Møt deres endelig. Pandakongen er tilbake. Mary, du greide det! Du reddet bilen! Bra, kjære flodhest. Du tenner flammen i sjelen min. Jeg er levende for første gang på mange år.
Å, det du som skal ha takk! Ja, du kan få sitte på når du vil! Ja, du kan få sitte Yeah, I think foran, Spider-Man No Way Home is resten må. great. I think Guardians of the Galaxy 3 is also great. I think other than that, unless I'm forgetting anything, pretty much everything they've made is like okay at absolute best. And a lot of it is really bad. Ok, hovedkvarteret til general Sao har en spesiell dobbelt hengerlås. Hvis vi kan komme oss inn og forbi Yeah, it's crazy how that's flipped around, isn't it, skulle vi Viv Home? kunne finne innkjøpslistene til bryllupet. Ok, på tide med litt lommetyveri. Jeg er redd det ikke blir så enkelt. Nøklene har selvutslettelsesfunksjon. Og vaktene som har dem er i kontinuerlig radiosamband. Skjønner. Hvis vi stjeler nøklene fra den ene vakten, sier han fra til den andre, så han kan ødelegge sin før vi får tatt den. Stemmer. Vi må stjele nøklene nesten samtidig. Siden du er en bedre tyv enn meg, er det nok best at jeg tar min først. Ok, jeg går i posisjon bak målet. Du kaller meg opp når du har din nøkkel, så stjeler jeg min. Den er god. Jeg er på plass. I samme sekund som du har din nøkkel, tar jeg min. Greit. Jeg er i rute med nøkkel nummer 2. Jeg har den første nøkkelen. Ta den andre før vakten får meldt fra. Yeah, no, I think it's a great choice. Supert. Nøkkelen er intakt. Møt meg foran statuen av generalen. He has like pretty incredible comic book knowledge and an ability to Begge nøklene og hakekamera. Er jeg klar for translate kontoret? and Sikker på at du ikke trenger hjelp? Jeg er redd dette er et problem vi bare kan løse teknologisk. like really ridiculous characters to screen in Ikke vent på meg. Dette kan ta a tid. way that nobody else really can. Du overdrev ikke da du snakket om sikkerhetstiltakene. Håper du kan bruke hakekamera til å lure en vakt til å trå på trykkplaten, ellers kommer du aldri opp. Bra. Skyt en bedøvelsespil på han, så han holder seg der. Ok, nå er døren til kontoret åpen. Lur den øverste vakten til å gå på den andre trykkplaten, så laserne skrus av. Hei, hei! Kom hit, da vel! Følg lyden av stemmen min! Man, that guy's a long jog. Bra, vi har klar bane. Bra du har etterbrenneren. Når det ikke er noe å klatre eller hoppe på, er det den eneste måten å komme seg til
maskin på. Ikke vær redd, lille datamaskin. Det gjør ikke vondt. Informasjonen om bryllupet må være bak brannmurene. Also, the thing that James Gunn wants to do with the DCU that Marvel has, for the most part, refused to do is like make each of the movies like feel very distinct, and to stylistically and narratively do what is best for each individual movie. Aha! Døra til databasen vid åpen. Jeg et geni med stor G. Because Marvel has repeatedly like griefed themselves by trying to make all of their movies the same. There's a tree here. That tree is only there sometimes. Hvis vi skal få tak I datteren til pandakongen, må vi komme oss inn under bryllupet. Jeg har kostyme klart. Har vi flaks, får jeg jobben som bryllupsplanlegger. Supert. Hvis du greier det, kan du skaffe jobb til flere av oss. Det alltid fint å ha flere på innsiden. Nei, vi kan ikke komme ut ennå, min kjære. Vær så snill. Faren min sikkert bekymret. Bare la meg si at det går bra med meg. Jeg ber deg, slipp meg ut. Synes du dette en bra måte å behandle konen sin på? Vær hilset, store general Tsao. Yeah, well, there's a Clayface movie coming also. I can't remember if it's in the DCU or not. Så frekt. Jeg trenger da ikke hjelp. Beklager. The other thing is that DC is willing to make like different movies that aren't even in the universe at all, which Marvel basically isn't interested in doing, because even like Fantastic Four is in a different universe, but they're just gonna bring them into the main one. You know, like they're very open about the fact that they're just gonna do that anyway, so it's not like it really matters that much. It's kind of just like a contrived, not contrived, but arbitrary way of, you know, doing things slightly differently in some ways. Yeah, I looked it up. It is in the DCU. Clayface is. Jeg har lagt markører på steder med fotografisk potensial. Ta på deg kostyme og gå bort til vaktene. Så poserer de sikkert for deg. Lykke til, kompis! Also, James Gunn has set the standard that they are not moving into production on anything until there is a script. General Tsao vil ha bilder av de ansatte. Si gris alle sammen, ellers... And that might sound like no shit, but that is very much not what Marvel does. Hei, hva tempelpassordet? Jepp, her. Dag, sol, dag... James Gunn is the guy who is in charge of DC Studios. General Tsao vil ha glade bilder, skjønner? He is the filmmaker that made the 3 Guardians of the Galaxy movies and
the Suicide Squad, not the 2016 one, but the sequel that was in like 2020 or something, maybe 2021. Hei, hva bryllupspassordet? Sender passordet Sly. Sol, måne, sol, sol. Beklager, må være forsiktig. Ok, se fornøyd ut nå. Generalen vil ha i hvert fall ett lykkelig par. Jøss, Sly, det var bra fotografering. Vis alle bildene til generalen. Han blir nok imponert. The thing about the mustache removal is that after Batman v Superman, which was critically panned and was a box office disappointment. Now it did make money, but it made like $650 million, and it was a movie that pitted together Batman and Superman and had them fight each other. So that was like way less than they wanted it to make, and it was expected to make. Det må være fint å få lov til å overvære makt i praksis. Hold on. Hvorfor det alltid jeg som midtpunktet? Ah, bra bilde. Because the movie is bad, and it's like really grim and serious, but also really stupid. Anyway, after Batman v Superman, they were making Justice League, and Zack Snyder was making it. He was the guy who made Man of Steel and Batman v Superman. He was on a pretty tight, or not tight leash, but short rope at that point. Like, the distinction being they still seemed to be letting him do what he wanted, but they were like ready to get rid of him. And then tragically, Zack Snyder's daughter committed suicide, and he left the film. He left Justice League, and DC like took that opportunity to like change the movie to they basically wanted to Marvelify it. So they hired Joss Whedon, who made the first two Avengers movies, to reshoot a bunch of it, rewrite and reshoot a bunch of it. And they required that the runtime be under 2 hours and a bunch of other things. Anyway, then Justice League came out and it was really bad. I forgot. So the mustache thing was that when they needed to reshoot part of like a huge chunk of Justice League to make it funnier, or like try to make it funnier and make it less serious and like change a bunch of things about it, Henry Cavill, who played Superman, was filming Mission Impossible. And in Mission Impossible, he plays an antagonist character who has this like big, thick mustache. Mission Impossible is a Paramount franchise, and it was required in his contract that he have the mustache. Warner Brothers asked Paramount if he could shave it, and he couldn't. They wouldn't let him. And they said, okay, what if he shaves it, and we pay for the most incredible, like we, Warner Brothers, pay you, Paramount, so that you can get the most incredible fake mustache of all time for Henry Cavill for your movie, so that Superman won't have a mustache in our movie. And they still said no. So Warner Brothers had to film all of the reshoots with Superman having a mustache, and then digitally remove the mustache after the fact. So for more than half of the movie, probably Superman has a fake upper lip, and it looks really bad. It does not work. And they probably knew it wasn't gonna work, but I mean, they had put themselves in that situation, but they had sort of painted themselves into a corner.
So yeah, that is the whole mustache saga. They don't even really do a good job of hiding it at all. Like Justice League, the theatrical cut of Justice League opens with like a child's cell phone footage of Superman like right in front of him, and they could totally use that as an excuse to like blur his face or like only shoot him from the chest down or something because the kid is like bad at filming or whatever. But they show his face in like really clear close up and high definition with his lip very obviously fake. Det er greit. Ta deg en hvil hvis du trenger det. Jeg stikker Ignored. videre og ser etter Tsao. Får inn noen merkelige avlesninger forut. Kanskje du skulle bruke optimaliseringsbrillen? Yeah, I mean, he switched sides, but I don't think they really view it that way. To be honest, it helps both of them if one of them succeeds, to be honest. Like, a huge chunk of the audience doesn't care what company made which movie. Aha, They denne just view it as a venteste superhero Cooper. thing. Det ser ut til at du og den lille gjengen din greide å følge sporet jeg plantet. Du kommer selvfølgelig snart til å oppdage at du er hjelpeløs uten den. Jeg er stolt av å stole på vennene mine. Hvem trenger venner når man har tjenere? Hvem trenger kjærlighet når man har lydighet? Men det er ikke noe poeng i å prate når jeg likevel skal knuse deg. Denne hellige skogen har vært åsted for hundrevis av slag. Mine forfedre har knust alle som har kommet i veien. Det samme vil skje med deg. Bentley, hører du dette? Hva er han snakker om? Jeg har hørt om disse valplassene før. Energien fra alle Yeah, James Gunn got fired by... It was over like old tweets or something. He had like... I don't remember the contents of the jokes. They weren't like... I mean, I want to be careful because I don't remember super well. So I don't want to say something that I don't know for sure, but... It's not like the guy is canceled. So I'm pretty sure that they were not that bad. But he got removed by Disney, and then he got reinstated because it was kind of stupid for them to make anything Guardians of the Galaxy without him. And him being at DC, like, he is the CEO of the company, so he went from being like a guy that directed Marvel movies to being in charge of DC like entirely. He has full creative control over everything they do. So it wasn't like he did a, you know, a horizontal move. Men hun vil ikke gifte seg med deg. Hun er kvinne. Hun vet ingenting. Etter jeg fikk overtalt faren hennes til å begynne med meditasjon, var det bare å ta henne. Jeg har møtt mange grusomme menn, men du er den aller verste. Men det er ikke alt, Cooper. Så langt har jeg vært snill mot deg. Men nå skal du få kjenne de eldgamle svarte kunstene til Tsao-familien. Come on. Du vinner dette slaget, men krigen er ikke over. Bare ta den teite maskinen din. Det har ikke noe å si. Jing er min. Ying er en person, ikke en ting. Beklager, kompis, men dette slutter nå.
Pass opp. Pass dere for Taus vrede. Yeah, that trick is pretty cool. Thank you, me too. Hei, Bentley. Du og Murray ferdig med å fikse bilen? Jeg redd vi trenger en ny kraftkilde. Kjernen til batteriet ødelagt. Ok, det en i nærheten jeg kan stjele for deg? Penelopes rekognosering har funnet et. Men i og med at dette ømtålige greier, tror jeg at jeg skal utføre selve utkoblingen selv. Ja vel? Hva skal jeg gjøre da? Hold deg her. Jeg trenger deg til å lade batteriet. Interpol, jeg har fanget Sly Cooper. Gjentar, fanget Sly Cooper. Trenger transport umiddelbart. Over. Bra skuespill, Sly. Batteriet fulladet. Plugg det inn i en av hovedledningene for å stabilisere det. Så fester vi det til bilen. Men vær forsiktig. Nå som batteriet fullt, kan det ikke absorbere flere av skuddene til Carmelita. Alvorlig talt, det var ganske lett. Jeg fortjener ikke noen medalje. Han var egentlig... Cooper! Bra jobba. Snart batteriet stabilisert. Ok, det nok. Jeg tror batteriet stabilt nå. Ta det med deg og plugg det inn på skjulestedet. Strålende! Bilen klar til aksjon. Du rocker, Sly! Der! Et av fyrverkerilagrene Tao skal bruke på bryllupet. Låsen ser grei ut, men jeg trenger hjelp til å bære tjuvgodset. Pandakongen riktig mann for jobben. Han sterk, bra med sprengstoff, og kan ta seg av flere banditter på en gang. Når vi har nok fyrverkeri, skulle han kunne sprenge hele vampyrkrypten til himmels. Hør her, Bentley. Jeg vet du stoler på ham, men jeg ikke helt sikker. Du har ikke noe valg. Han den eneste som kan gjøre det. Jeg henter ham og sender ham bort til deg.
Nå gjelder det, Panda. Vi trenger deg til et oppdrag i felten. Sly prøver å bryte seg inn på et fyrverkerilager, og trenger hjelp. Ok, godt. Jeg kommer. Du kan gå. Du, jeg sier det rett ut. Dette blir risikabelt. Og vi stoler på deg. Jeg skal være forsiktig. Hallo, gamle venn. Jeg skal jobbe side om side med Sly Cooper, og kan ikke ta deg med på reisen. Dust! Du har sjansen til å hevne deg. Han brakte oss i vanry, ødela oss, gjorde oss svake. Ydmykelsen var et veikryss. Jeg har frivillig valgt den ydmyke sti. Ydmykhet kostet deg datteren din! Drep Cooper nå! Cooper er en læremester i ydmykhet. Vi har drept foreldrene hans, likevel stoler han på oss. Ved å studere ham kan vi igjen bli hel. Jeg har ingen interesse av å bli ett med deg, din svekling. Du er en fiasko. Det er jeg som er kraften som en gang var pandakongen. Du er sterk. Jeg er ydmyk, men bare sammen kan vi bli den faren Ying behøver. Yin og yang nå, eller? Hvis styrke var alt som telte, vil Zhao være en ideell svigersønn. Ok da, vi sparer Cooper. Hello, can you do thing for the good luck? Flame Fu Panda. Frykt ikke, Cooper. Jeg tar ikke ditt liv i dag. Takk. Jeg vet at du har vært ute av game en stund. Så kanskje du skulle tørke litt støv av de gamle ferdighetene? Det viktigste først. Og fyre av salver mot gjenstander. Få kamera til å peke mot et mål, og hold inne L1-knappen. Slipp opp knappen for å fyre av. Strålende! Husk at du kan få med deg flere mål hvis du bruker høyre analoge spak. Du har alltid vært flink til å angripe flere på en gang. Prøv å treffe disse to vampyrene på forskjellige steder. Bra! Jo mer fyrverkeri du lader opp, jo mer skade gjør du. En full pakke gir dobbelt skade. Ok, prøv å ødelegge gravsteinen ved å fokusere med full kraft. For en kraft! Ser ut til at det var nok til å vekke opp de vanndøde. Sikt på alle på en gang, med en full pakke. Det skulle være nok til å ta knekt. Supert. Nå er du klar for hva som helst. Sly er sikkert ferdig nå. Han trenger hjelp til å bære fyrverkeriet fra lageret. Ok, jeg er ferdig med denne. Du ordner opp Those her. coins sitting there are really bothering me, even though it really don't matter. Jeg skal nok få bruk for disse. I have plenty. De vanndøde er på jakt. 6:14. Nærmer seg.
lager til. Dette går strålende. So, like, why don't you run, man? $650, so that would be 905 and 930. 905, 930. Ta med deg fyrverkeriet til vampyrkrypten og spreng den til himmels. Fyrverkeriet du og Sly stjal er kraftig nok til å knekke krypten til vampyrene. Ødelegg den, så kan ikke Tau kontrollere dem lenger. Det er fullendt! Hei, Murray, sjekk dette! Den safen er nok hovedruteren til telefonlinjene. Jepp, vi er i rute. Du er den eneste av oss som er sterk nok til å åpne den. Åpne lokket så jeg kan koble om ledningene. Med litt flaks skulle vi kunne avlytte samtalene til Tau. Ja, jøss, Penelope. Enkelt for en som er så sterk som meg. Unna, her kommer
Yeah, I wonder how long he was in that trance. Maybe that was a daily thing, you know, he'd wake up and put himself in a new trance. Dette er min feil. Ikke gi opp, Murray. Jeg kommer. Fort, ta den fremmede med til den høyeste fjelltoppen og spreng ham. Husk å legge inn et kruttspor. Alt må gjøres ifølge While floating on that tower. Or I guess that was like a prison, wasn't it? Nei, det er ikke over. Bruk den fjernstyrte bilen. Den er rask nok til å ta igjen lufta på fjellsiden. Sal had him trapped up there. Det er den eneste måten vi kan redde I actually can't remember if they say that in the game. But that must be what is happening. Here's some insider knowledge on this job that casuals probably don't know, but this spark rubber bands like crazy. So if I were to go dramatically slower, it wouldn't really, or faster, really doesn't matter. Because there's a trick that is not worth it for me to go for, but saves like 15 seconds and it skips part of the track. And when you do that, the spark just catches up to you automatically. So it is very misleading, the spark that is. And the job hunt, you know, like objectively speaking, it's not going great, I guess, but it's, I don't know, I just sort of overhauled my resume last night, actually. Made a lot of changes to it. I feel like it presents myself better now than it did. The two interviews I had that I referenced before on stream, I did actually get offered both of those jobs, but they were not good fits for me at all. So my family and I agreed that it was best for me to keep looking. Jeg er i posisjon grønt lys. Klar når du er det. Klar! I posisjon. Jeg er klar! Jeg er også i posisjon. Selv om vi mislykkes, er dette et edelt oppdrag. Vi har ikke glemt Jing. Ok, folkens. Da kjører vi. Penelope og Murray er avhengig av deg for å bli sluppet inn. De burde være i posisjon ved inngangsdøra nå.
åpner døra for en dame, og så sier de at ingen er høflige lenger. Jeg prøver å vise respekt. Går det bra med dere der inne? Det er mange sikkerhetstiltak. Ja da, det går bra. Du må komme deg av gårde hvis du har tenkt til å rekke å treffe pandakongen og Guru. Alltid prisgitt timeplanen. Der har du meg. Hva er planen? Ifølge tegningene er det en datamaskin på den andre siden av rommet, under dragestatuen. Jeg kan ødelegge den med den fjernstyrte bilen, så lenge jeg ikke bryter de blå sikkerhetsstrålene på veien. Blå sikkerhetsstråler? Oi, dette blir intenst! Jeg har dårlig tid. Wow! Du kan jammen ødelegge greier! Div! Ja, det står respekt av! Takk skal du ha. Nå tar vi skatten. I think you're forgetting when the episode starts exactly, because this episode's almost an hour long. Ser ut som en falle med 2 spaker. And that's even with the prologue, like, excluded. Jeg teller til 3. 1, 2, 3. Which is kind of when the speedrunner definition of the episode is. Okay, After the prologue, I mean. 1, 2, 3. Yes! Vi er inne! Hvordan ser det ut? Er det superkult? Det er masse å stjele, men konstruksjonen ser råtten ut. Skikkelig ustabil. We entered this episode at 3:24, Hvordan går det med skatten? Det går superfett! Pass deg, Penelope! and we have like 9-ish minutes left still. Oi! Alltid i rute til timeplanen. Der har du meg. Pandakongen og Guru er i posisjon under palasset. Når du er inne, begynner de å sprenge. Kan like godt gjøre det med stil. Yeah, that's fine. I wish this episode was less than 30 minutes. That'd be great. Ok, karer. Jeg er over dere. Vasene rundt deg brukes i et eldgammelt kinesisk sikkerhetssystem for å ta tyver som er under bakken. Når vi lager en tunnel, kommer palasset til å riste. Skjønner. Hvis en av vasene faller, går alarmen. Stemmer. Ikke la dem dette i bakken. Jeg stoler på deg, Sly Cooper. Vi skal redde Jing. Jeg lover. Guru har rett. Vi må sette i gang.
fuck me. I fucking misread the fucking map. Shit. It's fine. No, it's not random. Success. Yeah, well, and I wasn't even looking at the screen. Like, I would have been able to get the vase just by running to get it with just reacting to it, but I wasn't looking at the screen because I was looking at what the next one was. But obviously I had gone to the wrong one. I had gone to vase E when I needed to be at vase H, was the error I made. Husk å bli i posisjon på plattformen, så vi er klare til å avlevere skatten. Cooper! Disse kara skryter selv når de stikker av. Å, pappa! Du har reddet meg fra general Tsao. Jeg hadde nesten sluttet å håpe. Ja, kjære datter. Nå er du trygg. Følg med, Sly! Vi har selskap! Ok, Bentley. Den hemmelige planen Alfa er iverksatt. Du vet, der jeg forkler meg som Tsao, og tar med meg den forkledde bruden under bryllupsseremonien. Sørg for at hele gjengen er der. Ok, jeg drar til bestemmelsesstedet. Over og ut. Sly Cooper og de hemmelige planene hans. Hvem er denne forkledde bruden han er så interessert i? Vel, han er ikke den eneste som kan kle seg ut. Jeg skal gi han og gjengen et bryllup de sent vil glemme. Hva er disse rumlelydene som forstyrrer meg i meditasjonen? Rett før jeg skal gifte meg også. Slapp av, min brud. Jeg skal ikke la noe hindre vår kjærlighet i å blomstre. Ikke engang de miserable fluktforsøkene dine. Nu vel, kanskje meditasjonen er lettere å gjennomføre blant skattekammerets herligheter? Carmelita tok agnet. Hvordan går det med Jing? Vi er i bilen. Venter bare på skatten, så stikker vi. Hei, Murray. Tsao er på vei mot deg. Hvordan går det med skatten? Det går superfett! Pass deg, Penelope! Kanonkule! Nei, vent! Uh-oh. Ok, folkens. Slipp ned skatten i fallskjerm. Jeg er klar.
familietempelet. Ødelagt. Maken til skjensel. Dette skal dere få igjen. Kjeften din, Sal! Jeg knuste tempelet, og jeg skal knuse trynet ditt! Ikke kødd med Cooper-gjengen! Du kan ikke ta meg. Å nei! Følg med, Bentley! Skattkiste på vei! Skandaløst. Jeg kaller på deg, steindrage fra tempelet. Fra stein til liv, hjelp familien Tao i denne stund. Nei, dra meg nå baklengs! Nei! Slipp meg! Haha, det er ingen som slår Tao-klanen. Hør her, Cooper. Min slekt slår din på alle måter. Det handler ikke om etternavnet her, kamerat, men hvem du er. Det går bra, ok? Jeg landet på fyrverkeri da jeg falt. Sly, hjelp! Smell til denne fyr så han slipper! Oh my god, he's still attached. And then he fell off anyway. But then he attached. What a roller coaster. Høy på stikket? Min helt. Jeg har likevel vunnet, Cooper. Well, that was almost a lot worse. Du har ødelagt dragen min, men jeg har fremdeles bruden. Jing er min. So at least it wasn't. Hopp inn, så stikker vi! Hello, Riley. Wingstop ad. Riley's a follow Dimitri professional.
Zwartvlek is gestopt met varen en woont nu hier. Ik zal zijn locatie aangeven met een wegwijzer. Daar is hij, Piet Zwartvlek. Ik wist niet dat piraten zo oud konden worden, met die scheurbuik en zo. Laat geen momentje oplettendheid verslappen. Alle piraten zijn moordenaars en vertrouwen niemand die ze niet kennen. Hoe staat het met je piratenaccent? Oei, ik ben het potloodje voor de multiple choice test vergeten. Ja, lach maar. Maar die kerel helpt ons pas als hij ons vertrouwt. Oh, Jesus Christ, that was so close. Tim falling off the roof, and that dooms everything if he does. Wat binnen dat apen? Sluwe apen! Mooi zo. Ik heb de tweede luitenant al in het oog. Hij is aan het werk in de buurt van de omgeslagen boot. Daar is de tweede luitenant. Je moet zijn houten been stelen. Houten been? Serieus? Is dat niet een beetje gemeen? Je hebt het nodig voor je kostuum. Het is uniek. Waar je je wel zorgen om moet maken, is hoe je langs zijn bewakers komt. Moet ze één voor één uitschakelen. Geen probleem. God damn it. Hit square slightly too fucking slow. And he heard the silent obliteration. Uitstekend gedaan. And I made a partial slide 2 tutorial that didn't get finished, along with Gandhi. Overal. Aha, ik wist het. Het is waar. We don't buy smoke bomb. Achter hem aan. Hij heeft Dirks hoed. But there's a lot of slide tutorials. Pak aan, de draaier. Stop. Jullie krijgen me niet. Kijk uit waar je gaat, jongelui. Yeah, the AI would just make some shit up and tell you it confidently. Stop. Ik sta met mijn rug tegen de zee. Ik geef me over. Ik wil alleen je hoed. Mijn hoed? Gaat het daarom? Pak aan dat beschimmeld stuk doek en scheer jullie weg. I'm glad you like it, Ruster. Prima. Je hebt een complete vermomming van dwarse Dirk. Ga terug naar Piet Zwartvlek en probeer zijn oude partner te zijn. En vergeet niet je piratenaccent te gebruiken. Dwarse Dirk. When I found Sly speedrunning on YouTube, I definitely did not think I was gonna do it. Ai, makker. Zeg, laten we het eens over schatten hebben. Ah.
Wat denk je van eerste I wanted ronde to just mess around with the stikkende bavianen? prologue level in Sly 2 because it was really cool. Het is een gewoonte onder And then piraten suddenly I elkaar was te beledigen. learning the whole game. Pas op dat je nooit een belediging herhaalt. Stenk maar als eerste van wal, schuimsmat. Jij bent een hersenloze, etterende, zwabbergast. Dat mag nou wel zijn, maar jij bent een mompelende, ongekamde walvissenscheet. Oh ja? Jij bent een stinkende, whisky-spugende, ankerkop. Maar jij bent toch echt een idiote, onzin uitkramende koeienflats. Jij bent een schuimbekkende, slijmerige kwiebus. Je scheldt als een kind. Je bent een opgeblazen, zeeweerkauwende zakkots. Jij bent een aftanse, scheiterige, zak met maden. Dat mag nou wel zijn, maar jij bent een stomme, schele rotzak. Echt waar? Jij bent een blatende, scheurbuikleidende, scheepsjongen. And Thomas, they deleted their runs Vergeef deze oude zeegrot like 2 met days zijn ago. zoon van brande ogen dat hij je niet meteen heeft herkend. Ik heb nog nooit iemand ontmoet op de wal of op zee die zo goed kon schelden. Vertel, scheepsjongen, wat brengt je hier, hè? Ik kom voor mijn deel van de schat die we ooit hebben gestolen van die kerel René Lousteau. Dat was een flinke buit. Ik heb het er nog vaak over in mijn dronken buien. Jij en ik samen de buit begraven op Dolkeiland. Hai! En nog heel lang hield ik de kaart verborgen. Zo veilig als was het mijn eigen. Kom dan maar op. Het werd eens I tijd mean, dat we ons pensioen gingen for sure, aanspreken. no. But it's very likely, based on the circumstances, that it's because of the board split. Verschrikkelijke kapitein Le Fouille. Wat? Ik had hem aan mijn sabel geregen voor hij met zo'n waardevol stuk perkament vandoor kon gaan. Deze Le Fouille is niet zomaar een piraat. Nee, er wordt beweerd dat hij de slimste kerel is die de 7 zeeën bewaart. De duivel huist in zijn hol. Daar zul je de kaart, maar ook je dood vinden. Als je de schat wilt zoeken, matroos, dan zul je alleen moeten gaan. Ik vaar al lang niet meer. Bedankt Piet, je bent een goede vriend. Ai, en jij bent nog steeds een magere, ruftende, gluiperige haarbal. I'm certainly not giving you their name for that purpose. Exactly, yeah. Oké, Murray. Jij en Sly moeten de roeren van alle galjoenen in de haven opblazen. Als de schepen zijn uitgeschakeld, kunnen de piraten ons niet achterna zitten als we naar Tolkeiland varen. Wat denk je van die boten die daar voor anker liggen? Die zijn rijp voor de sloop. Maak je geen zorgen. De piraten hebben geen tijd om ze
klaar te maken voordat we zijn vertrokken. Trouwens, zodra je de roer aan flarden gaat schieten, zit de havenpolitie achter je aan. Dat is precies iets voor iemand met zulke destructieve neigingen als ik. Je zegt het. Schakel de havenpolitie uit. En niemand kan meer achter ons aan zitten als we een piratenschip hebben gejat. Het lijkt alsof Sly de sloep heeft losgekregen. Succes met Roos! Oké, jongens, Murray roeit en Sly bemant het kanon. Houden er even ingedrukt om verder te kunnen schieten. Goed zo, jongens. Jullie werken echt goed samen. Boten zullen voorlopig niet meer uitvragen. Not to my knowledge, Thomas. Jongens, maar het tempo moet omhoog. Daar is de havenpolitie. Ze zien er aardig bepanserd uit. Redt dit kanon het wel? Je hebt gelijk, Sly. Murray moet met zijn sloep proberen de bepansring eraf te rammen. Oké, ik ben het zat om kanonskogels. And I don't really want to talk about this on stream. Zodra de bepansring weg is, kun je ze met een trefzeker kanonschot tot zinken brengen. Vluchten! Jullie havenpolitie. But there were people talking about it in the Discord. The speedrunning Discord. Op het hout. Ziezo, opgeruimd. De pansring weg. Hij is schoon, schiet hem maar. Goed schot, Sly. Zo, het team Murray en zijn trouwe schutter Sly laten iedereen weer een poepie ruiken. Sorry jongens, ik wist niet dat de havenpolitie dat had. Jullie zijn nog niet klaar. Gossie, dat ding is enorm. Alles heeft een zwak punt. Kijk maar naar de mast. Die hebben ze al eens vaker gerepareerd. Sly heeft gelijk. Die mast halen we met onze gezamenlijke krachten neer. Maakt niet uit hoeveel kanonnen ze afschieten. Wij houden vol. Ik wil niet laf klinken, maar het lijkt me beter de schoten te ontwijken. Of we ontwijken, dat werkt ook. God damn it, man. So close. Superteam krijgt het weer voor elkaar. Goed geschoten, maat. No, it does not. It absolutely does not. That is completely fabricated. Donald Trump has never said anything that coherent. He also would never say that the leaderboards shouldn't be the vision of a single person, because he thinks the world should be entirely in his own vision. En jij kunt zoeken naar metalen structuren die lijken op een kist of kluis. Of iets waar de schatkaart in wordt bewaard. Oké, Bentley, we steken deze kaars aan. Kalm maar, hard. Nice rage bait, though. You sucked me into talking about Trump for a few sentences. De meiden toch altijd in Sly. Het is niet eerlijk. Wat zeg je? Kon je niet verstaan? Niks. Ik zei alleen dat we heerlijke wind hebben om op te stijgen. Oké, kom op. De gegevens komen binnen. Ze worden in de matrix van de meter geladen. Wat voor een toverij is dat? Nou ja, eerst schieten en dan maar nadenken. Nee, we hebben nog niet gedownload. De
De stukken zijn nog heel. De schijf is kapot, maar we kunnen de gegevens nog ophalen. Maar hij is kapot. En ik bouw altijd een zelfvernietigingsfunctie in voor als iemand iets wil pakken na een fout. De schijf vernietigt zichzelf als iemand anders hem opraapt. Haha, wat als we de inhoud van de schijf konden lezen zonder aanraken? Ja, ik kan met mijn radiografische auto de gegevens ophalen. Met dezelfde codebasis als de schijf zou hij de inhoud moeten kunnen downloaden. Dat is het. Gebruik de auto om alle gegevens op te halen. Zodat we weten waar we moeten toeslaan. Goed stuurwerk, Penelope. Ik registreer een gedeeltelijke download van dat schijfdeel. De piraten zijn van slag na het zien van de zweefschijf. Ze houden niet zo van technologie. Jouw radiografische auto valt wel op. Dat werkt. We moeten alle spectrometergegevens hebben. Wacht, momentje. Ik heb het. Er staat een grote kist bij de bovenste ramen aan de oostzijde. Kom op! Deze deur is op slot, maar je zou de steun van die bovenste loopgang kunnen opblazen. Niet slecht, Bentley. Dat lijkt batterie. Dit is hem! Ik heb nog nooit een veiligheidskist met zoveel vallen gezien. I think I'm good. Weet niet. Lijkt heel gemakkelijk. But thank you for the Als ik een offer. sleutelset had, zou het een makkie zijn. Echt waar. We gaan terug naar de schuilplaats en halen je gereedschap. Ik blijf liever hier om het nog iets beter te bestuderen. Tuurlijk, ik ben zo terug. Ik heb je gereedschap en ik kom eraan. Prima, maar ik denk dat ik het al heb. Dit is hem. De schatkaart van Dolkeneiland. Ah, mijn ogen. Ik zie niks meer. Een soort verblindingsstof. Ik ben oké, maar ik lig ergens bij de voordeur. Ik kan niet terug naar de schuilplaats zolang de bruggen openstaan. Ik red je wel. Ik bedenk wel wat. Perfect! Ze vindt het vast niet erg als ik de geschutskoepel eraf haal. Schiet op, Bentley. Ik word een beetje bang hier. Hou vol! Er komt een nieuwe en verbeterde enterkamer aan. Dit stof is echt venijnig. Ik zie helemaal niks. Ik hoorde de brug vallen, maar ik weet niet of ik... Ik ga de goede kant op. Ik kom naar je toe. Daar ben... Ja. Tuurlijk. Ik ben onderweg. Ik kom...
Penelope! Bentley, bedankt. Ik had het echt even benauwd. Je hebt mijn leven gered. Het is al goed. Laten we gaan kijken of That part I don't know, Thomas. I was actually wondering that earlier today myself. Holy shit. That was really weird. I don't know what caused that momentum. Hier heb ik naar Riley, uitgekeken. were you looking? Elke dief droomt ervan Do ooit you know een what could have piratenschip caused te that stelen. out of a push Ik weet niet wat boost? het is, maar het is alsof niets je kan stoppen. Het wordt fantastisch. I guess it could have just been like the bounce thing that can happen early on in a push boost off of terrain. En heeft het team geen schijn van kans meer. Kom op, vriend. Je hebt het tegen mij. Ik heb zo'n beetje de zwarte band voor dit soort dingen. Murray, ik zie je bij de sloep. Maar niet vergeten om heel stil te zijn. Oké. Ze hebben mijnen gelegd sinds ons vorige boottochtje. Heeft ze denk ik wel even wakker geschud. Schakel deze jongens uit. Stilletjes. Oké, Sly, jij neemt de leiding. Zeilen is gemakkelijk. Met de L2-toets ingedrukt ga je naar links. En de R2-toets naar rechts. Dat was geen goed idee, Sly. Nu is zeker iedereen wakker. Naar de havenmonding. We moeten maken dat we wegkomen. Het schedelvocht blijft ons beschieten. Wegwezen hier. We zijn bijna buiten bereik. Uitstekend. We zijn in volle zee. Sly, blijf de L2-toets en de R2-toets gebruiken om het schip te besturen. De wind rondom deze archipel komt constant uit het zuiden. Houd de juiste koers aan, anders komen we nergens. Ik heb aangegeven waar Tolkeiland ligt op de zeekaart. Klik op de rechter analoge joystick om de kaart op te vragen. Jij bent de kapitein. Draai de boot en geef ze ervan langs met onze kanonnen. Als je ze van voren of van achteren beschiet, richten de kogels veel meer schade aan. Omdat ze de volle lengte van het schip afleggen. Kom langs zij en ga aan boord van het schip. Er is misschien wel een schat aan boord. Of geef nog een voltreffer en laat haar naar de bodem van de oceaan zinken. We zijn vlakbij Tolkeiland. Vieren het. Anker bij het strand. Jij hebt de kaart, Sly. Selecteer hem als bonus en lees de aanwijzingen om de schat te vinden. De eerste aanwijzing is: ga voor de blik van het standbeeld staan, om door het doolhof naar de schat te gaan. Bah, meer piraten. Ze liggen voor anker aan de andere kant van het eiland. Blijf maar uit de buurt. Geen idee hoeveel er aan land zijn. Let op, Sly. Op dit eiland leven een aantal bijziende hagedissen. Ze kunnen niet ver zien, maar bijten je voor de... Dat is het! Volg de rest van de aanwijzingen op de kaart om de schat te vinden. Is prima. Maak je geen zorgen als je in de kaartmodus kun je met de rechter analoge
joystick je directe omgeving scannen. Hiermee kun je misschien de cirkel van palmbomen uit de aanwijzing vinden. Ik denk dat je de kaartmodus moet verlaten om deze aanwijzing op te lossen. Kijk om je heen met de rechter-analoge joystick voor het eiland met 3 palmen. Als je het hebt... Grootvader schat. Ho eens. Ik wil niet opscheppen, maar ik kan goed scheppen, man. We helpen allemaal, Sly. Dit is vet cool. Nou Dimitri, het is jouw buit. Aan jou de eer. Met alle plezier. De koperbende is echt cool. Bolleboos in de roos. De superduikuitrusting die mijn diepzeeduikstijl accentueert. Het is zo complex. Je grootvader was een kunstenaar. Ik heb nog nooit zoiets moois gezien. Hij was cool. Kijk maar. De uitrusting past bij mijn pak. Ik kan dansen, duiken en er goed uitzien. Wat zit er nog meer in de kist? Ja, kijk nog eens goed. Stop, landrotten. Jullie dachten toch niet dat jullie de slimste man van de 7 zeeën konden beroven zonder gevolgen? Ik ben misschien wat te laat voor het openen van de kist. Maar niet voor het stelen van het goud. Laat Penelope los. We kunnen een deal sluiten. Penelope is haar naam. Dat klinkt als een gedicht. En haar haren ruiken zo heerlijk en zoet. Geef die kerel een knal. Nee, hij doet daar iets aan. Hij is ongenadig. Ai, jullie hebben het helemaal goed. Ongenadig. Scheer jullie weg. Terug naar jullie schip. Dit goud is nu van mij. Of zij gaat eraan. Zeg het maar. Jongens, we hebben niet veel keuze hier. Iedereen terug naar het schip. Laat me hier niet alleen achter. Help, alsjeblieft. Ik ben bang. Penelope, doe wat hij zegt. Blijf hier leven. Wij redden je wel. Ik vertrouw op je. En ik vertrouw erop dat jullie je wegscheren naar je schip. Scheer jullie weg. Nu! Yeah, the big purple lizard design is pretty funny. Very briefly in the game, but it's a funny design. Hello, Ari. Men zegt dat in deze diepe, troebele wateren het monster leeft. Dus let goed op. Sorry Bentley, maar ik zie niks in deze mist. Als je zeemonster hier zit, dan vinden we het nooit. We moeten hem zoeken en uitvinden waarom de piraten er zo bang voor zijn. Pannenkoning, heb je nog wat vuurwerk waarmee we de boel kunnen verlichten? Zien we het monster misschien gemakkelijker? Mijn vuurwerk is geen verlichting. Het geeft een prachtig schouwspel, maar dat is in een mum van tijd verdwenen. We moeten hier zo snel mogelijk weg. Met zo weinig zicht kunnen we op de klippen lopen. De boot kan beschadigd raken. Oké, nou dat is pas echte schade. Het zeemonster zit achter ons aan. Ga beneden deks en waarschuw de anderen.
Ik zal dit monster kennis laten maken met mijn vuurwerk. Geef me een gil als je hulp nodig hebt. Ik help je. Zo, dus je wil me aankijken. Zie hier, de pandakoning, jouw meester. That's funny, Ari. Verstop je onder water. Verstop je voor je eigen bestwil. Het schip wordt naar onder getrokken. Als we te ver omlaag gaan naar één kant, zijn we zo goed als gezonken. Het gaat niet goed. We zinken als we nog verder kantelen. Ja, omhoog. En dan zal ik je straffen. Ah, verlegen monster. Met mijn prachtige vuurwerk zal ik... Ze zijn allemaal weg. Cooper, we hebben je hulp nodig. Ik ben hier. Wat is er? Bescherm de boot terwijl ik beneden snel meer vuurwerk ga maken. Doen we. Doen we. Bentley, hou jij het gevecht in de gaten? Letter moet toch op zijn laatste benen lopen. Ik bedoel, wat heeft hij nog over? Ik zou zeggen, nog 100 voeten en een dozijn tentakels. Zomaar een gok. Een idee. Sla op de tentakels als ze vastzitten aan het schip. De zuignapper gaat dan vastzitten en dan moeten we met die rechten. Hou vol! Wat een gevecht was dat. Jou en mijn familie waardig. Jij hebt hem klaargemaakt voor mij.
Dat was een coole actie-reactie, bros. Jullie twee zijn top. Guru, zou jij de geest van dit schepsel kunnen hypnotiseren? Hoe dan? Hoe moet je dat doen? Dat is een briljant idee. Maar denk je dat het zal lukken? Oké dan. Maar neem zoveel mogelijk voorzorgsmaatregelen. Wat probeert hij te doen? Onze nieuwe uitweg bezorgen op zee. Meester, laat ons niet alleen. I haven't stolen anything. Yet. We komen dichter bij een van de rode zeerovershonden. Alle hens aan dek! Uitstekend! We hebben er een afgezonderd van de rest van de vloot. Ga aan boord van het vijandelijke schip zodra de mast is gevallen. We moeten de zeilroutes voor de rest van de clan zien te vinden. Met wat planning kunnen we ze in kleine groepjes in de val lokken. De wapen! Hun mast is neer. Ram hun schip en ga aan boord van het vijandelijke schip. Schakel de kapitein van het schip aan. Dan zullen zijn huurlingen zich meteen overgeven. Goeie vechtsnel, Sly. Ik heb de zeilroutes bekeken en de beste plaats om aan te vallen gemarkeerd op je zeekaart. Maak jullie klaar. Het gaat zo meteen losbarsten. Het is 3 tegen 1. Je kunt het wel, Sly. Gebruik wat zelfstrategie. Dan zullen we zegevieren. Pak aan! Ik laat hem los. Ik spijker ze vast. Goed plaatje! Je kunt aan boord gaan om naar buiten te zoeken. Maar we hebben de coördinaten voor de rest van de vloot al. We komen in de buurt van de grote. Het is 4 tegen 1. Let goed op en blijf uit de vuurlinie. Dit zal niet gemakkelijk worden. Ja! Donderkanonnen!
This fucking guy. He won't turn. Varende schietschijf. Jaag hem naar de kelder of plunder hem leeg. Dat is de laatste van Hello, de Steel. grote zeeroven. It's going fine. Nu zij uit de weg zijn, Sub 6 just died, probably, but verrassingsaanval. En zijn we obviously ook really niet in de minderheid ahead als we still. Papai aanvallen. We zijn vlakbij het scheepswrak. Gooi het anker uit bij het strand. Klaar met je uitrusting? Ik heb de gear, het macho zwempak en meer pit dan jij voor mogelijk houdt. Ik ben een hit met superstiep. Cool, Daddy-o. Ik zou die opgeblazen lucht What do you guys think of his swimsuit? Yo, met een beetje bling. Hey man, probeer maar wat je wil, maar jij zal nooit mijn essentiële stijl weten te vagen. Ongrijpbaar en onaantastbaar. Maar maakt niet uit, laat me horen die praatjes van jou. Je hebt je eigen flavor. Mooi. Je doel ligt voorbij het rif. We zoeken nog wat More meer van deze compelling than kanonschot Bitcoin. versterkingsringen. We varen de boot boven het wrak en laten een mand zakken waar je ze in kunt doen. Cool bro, ik pak een stel van die ringen en drop ze in je mandje. Big time. Vet! Hey, wil je diepte I have not seen any of GameStop's recent marketing. I haven't heard about them in a while, to be honest. Hey duiker, gebruik de actietoetsen om naar voren, links, rechts en terug te gaan. Met de R1-toets schiet je de harpoen af. We hebben het schip verlegd. En laten een mand zakken waar je de kanonsringen in kunt doen. En wijs, blijf uit het open water. De stroming trekt je mee naar je ondergang. Uitstekend! Deze kanonsringen zullen van onschatbare waarde zijn in de strijd tegen de Dat is 2. Nog maar 4 meer. Je bent geweldig, Dimitri. We hebben een paar kanonsringen aan boord. Maar we hebben een hele set nodig om een gezin. Je zit op de helft. Nog maar 3. Nog maar 2. Nu nog maar eentje. Perfect! We halen de spullen op. Nu volgt fase 2. Om de kanonsringen volledig
Maak je klaar om snel te zwemmen. Indrukwekkend, Dimitri. Zoals verwacht zijn de hamerhaaien er. Jesus Zwem naar Christ. de bovenkant van het rif en maak je klaar voor de diepzeeduikjacht. Vergeet niet zijwaarts te zwemmen als een haai je aanvalt. Mooi schot. We hebben al de hamerhaaien nodig die je kunt vangen. Neem de tijd en pas op. Maar schakel alle hamerhaaien in het gebied uit. Je bent een onderzeecommando, Dimitri. Er is nog maar 1 hamerhaai over. Geweldig, bro. Dankzij jouw methode en inzet zijn we helemaal klaar met die piratenbende. Je bent een 24 karaat schouderster in het Cooper-team. We zijn klaar voor de strijd tegen de doodskop. We zullen zien hoe slim Lefree is met een kanonskogel op zijn kop. I think it doesn't fit very well. But I respect him for wearing it. It's really extremely masculine in a sort of backwards kind of way. That's what I think. Yeah, I guess it's just that his body proportions are strange then, I suppose. It's more that it isn't very flattering, but I think that's part of the vibe is that he thinks he looks good. And so that's cool as fuck. Just Alle hens aan dek. We gaan ervoor. like he thinks, therefore he is, Let op de rotsen. Just never been used before in that context, but it fits. So I'm proud for coming up with it. Riley's favorite character from the boys. Possibly ever. Ram hem en spring aan boord. Niet zo slim om aan boord van een schip met 100 piraten te springen, Cooper. Welcome back, Annie. Is je staf sterk genoeg om al onze schedels te kraken, hè? Vast niet allemaal, maar in elk geval toch zeker die van jou. Grijp deze kerel en blijf weg van het vijandelijke schip. Dit ruikt naar een truc van landrotten. Let op, jongens. Het is alweer een tijd geleden dat iemand de plank heeft belopen. No, Riley's a big fan of the deep, not in a problematic sort of way. He thinks he's really funny. Je bent wel goed in piraten gezwommen. I don't think he thinks the problematic parts are funny. Gemeen piratenscheldwoord. More like the fish parts. Maar wie heeft het meisje verborgen? Ik! En jij vindt haar nooit.
Ik maak me geen zorgen over Penelope. Zij is zo slim dat ze morgen vroeg al vrij is, waarna ze gewoon je beurs steelt. Ha! Dat mokkel zal nooit uit de schedelfort kunnen ontsnappen. Ze is geboeid en dat zal ze blijven. Totdat ze toegeeft dat ze van me houdt. Ondanks mijn fouten. Wel nu! Tijd om je aan de haaien te voeren. Jij bent de kapitein. No, we're talking about Riley. Penelope zit opgesloten in het schedelfort. If I said Gandy at any point, I meant Riley. With everything I said, other than welcoming back Gandy. That was intentional. Opschieten, Murray. De hele stad zit ons te beschieten. Zet me af bij het dok. Ik ga Penelope bevrijden. Hou de boot heel. Daarmee moeten we ontsnappen. Geen krasje. Schiet nou maar op. Sly, er is een route achterom naar het schedelfort. Spring op de drijvende doos. Penelope en ik hebben een pad uitgezet naar de top. Penelope, ben jij dat? Tijd om te worden gered. Le Fouille. Oh, hij is goed. De landrot is er helemaal ingestonken. Denkt dat hij de slimste man op de zeven zeeën te slim af kan zijn. Dacht het niet. Stuurman Jones. Hoi, hoi, kapitein. Neem een bataljon van je beste mannen en plunder het koeperschip. Er zitten daar nog wat ratten aan boord. Maar, kapitein... Val me niet in de reden als ik tegen je spreek, of ik snij je strot door. Het koeperschip vaart naar open zee, kapitein. Ratten, ik zei het al. Hij zal zeilen in alle masten. Als ze volle zee bereiken, halen we ze nooit meer in. Is this a shift emote? Oh my god, that is so fucking funny. Did somebody add this? Hou je hoofd koel en ontmoet me in de havenmonding. Als ik in diepe wateren kan komen, kan ik hem kwijtraken. That emote is awesome. Hou je hoofd koel. We zijn er nog niet. Verdorie, het lukt ze om de zee te bereiken met deze wind. Jones! Hoi, kapitein. Laat de kanonnen en maak je klaar. Als de wind ons niet genadig is, dan vallen we terug op ijzer en kruid. Vuur! It's like Shift with an angry face staring at the screen, but he's in black and white. Sorry, Luffy, maar ik denk dat dit water diep genoeg is. Diep genoeg om jullie graf te zijn. Guru, pletter, nu. And it's called Let Me. I guess you see that part. Allemachtig! Is dat pletter? Pletter! We zijn verloren! Ha, door dat ha. Same energy as that Mario emote. Insgelijks. Ik zal Penelope bevrijden en jij houdt de piraten tegen die eventueel aan dek komen. Gebruik de linker analoge joystick en de rechter analoge joystick om je tentakels te besturen. En druk op de R1-toets en de L1-toets om ze te verpletteren. Yeah, that is kind of insane. Steel. Nog 3 te gaan. Vol, Guru. Nog maar 2 over.
keer. Alleen iets langer. Bentley, ben jij dat daar? Ik kom je redden, Penelope. Hou je vast. Klaar. Shit. Bentley, jij... Roep die octopus terug, of ze is er geweest. It's like a Ik neem me wel tiny little bit too early. Hey, dat is je gelukt. Me laten geloven dat ik je te slim af ben geweest. En me vervolgens naar het diepe water met dit monster gelokt. Ik neem een pet voor je af. Je bent de slimste kerel die ik ooit heb mogen verslaan. Heb je dat gehoord, Sly? Ja, ik heb wel enig zicht op de situatie. Stop! Thank you for the hydrate. Guru, pak Sly. Hij kan niet zwemmen. IJsscheepsjongen, maar wie zal jou helpen? Niemand komt aan die schildpad. Behalve ik. Mijn piratenhart staat eindelijk in bloei. Maar toch verkies je deze kreupele stakker boven mij? De slimste man van de 7 zeeën? Oh, ik hou van slimme kerels. En hij heeft je met je eigen middelen verslagen. Wie is er dan intelligenter? Koest mij lief en geef me snel mijn wapen. Het is tijd voor een duel. Jij en ik dansen de paardans tot de dood erop volgt. Gebruik de linker analoge joystick om te springen en weg te duiken. Kom terug. Oh my god, you fucking idiot. Sta op en wees een man. Yeah, man, just do that every time so this takes as long as fucking humanly possible. Zo ja. Slimste man van de 7 zeeën. You hold left and you run into him. But it only works when he is doing the attack where he has his where he's defending his lower body. I think it's he like takes his hat off and he like does like a sort of bow. It's time saved for next run, but it's just Al die frustrating. herinneringen. Ze It's the nemen me most like steeds Sly terug naar 3 trick dezelfde ever plek. where you fucking Platgedrukt worden in de hit vuist van een R1 and genetisch L1 experiment. within a narrow window. Geen flitsende manier om And aan if je you're einde too te komen. early, you lose over a minute. And if you're too late, you lose 2 minutes and have to do it Jammer again. eigenlijk. Net nu we die grote bende waren. Nou ja, bende. Meer een groepje zonderlingen. Maar in elk geval, we waren een team. We hadden echt heel veel mogelijkheden. Zouden flinke kraken kunnen zetten. We waren er zo dichtbij. De deur naar de koeperkluis stond op een kier. Maar die dokter M. Hij zou zijn verdiende loon moeten krijgen. Had ik maar kunnen zien wat erin zat. Een verzameling van wat mijn familie had bereikt. Zou ik het waard zijn geweest? Zou mijn vader trots op me zijn geweest? Of zich hebben geschaamd? Vreemd.
Maar ik ben bijna aan mijn einde en ik kan alleen maar denken aan hoe laf ik ben geweest tegenover Carmelita. Als ik naar Bentley en Penelope kijk, is het duidelijk waar het leven om draait. Als Carmelita hier was, zou ik haar vertellen wat ik voel en er niet meer omheen draaien. Ik zou onze professionele meningsverschillen opzij zetten en er iets van proberen te maken. Maar dat kan nu niet meer. Laat de pijn ophouden. Oh my god, that's the name of the game. Yeah, true, there's no U in honor. What purpose is that U serving, right? Like, it doesn't need to be there. Luitenant Gronk, stel je team samen. Dan gaan we beginnen. Ja, mevrouw. Maak je klaar, stelletje apen. We vallen aan. Dude, so much of English already doesn't make sense. Rustig aan, mannen. We hebben een dokter nodig hier. Zo, dus je hebt vrienden. Ik heb een schot gestoken. Jullie staan gelijk. Je bent een irritante bijkomstigheid. Doe maar lol en blijf stilstaan terwijl ik je in elkaar ram. Jij verduivelde heks! Waarom valt de politie mijn huis binnen? Ik zorg ervoor dat het recht zegeviert. Recht? Ik ben hier het slachtoffer. Ik verdedig mezelf tegen dieven. Lijkt er meer op dat I had je not heard that, te vermoorden. Deze man. but that makes a lot of sense. Is Sly Cooper. Je bent zo doorzichtig als dat je bekrompen bent. Cooper is een misdadiger. Ik ben hier om hem en alle overtreders in te rekenen. Ik ben geen overtreder. Het was zelfverdediging. Laat eerst Cooper los. Dan praten we verder. Sorry, mevrouw de agent. Ik vertrouw je voor geen cent. En ik doe veel, heel veel voor centen. Grijp en verpletter die vrouw. Vermozel haar botten en gooi haar in zee waar niemand haar meer zal vinden. En nu zoek die staf. Ik kan niet geloven dat die idioot hem gewoon naar me toe heeft gebracht. De gek. Hij is net zijn vader. En net zo dood. Which one? Do you mean Dr. M? Sly? Hij is I guess he hier. does. Ademt hij nog? Hij leeft nog. Hou vol, man. I haven't really thought about that. I mean, he definitely fits the character. Mee naar het schip. But that goes for a lot of them, so I hadn't really thought about it. Sly haalt het. Maar hij heeft een flinke klap gekregen. Als hij weer gezond was, zou hij vast en zeker willen dat we zijn familiestaf zochten. Gewoon dat ding grijpen. Spring erin, zwem er naartoe en pak het beet. Cool, hè? My main man, bro. My main man, bro. Makkelijk zijn. Dat is een elektromagnetische boei.
Dr. M heeft die overal rondom het eiland uitgezet om naderende metalen boten te vangen. We hebben geluk dat we hier in een houten boot zijn gekomen. Ze heeft gelijk. Te dichtbij en je duikuitrusting blijft aan de magneet hangen. Dat is een uitstekend idee, Goeroe. Jij bent het enige teamlid dat geen metalen uitrusting draagt. Als je een aantal lokale haaien kunt paaien om mee aan te vallen, zou de boei wel eens kunnen breken. Spring op de haai en bezweer hem. Je hebt een ritje naar de rest van de school nodig. Je moet van haai naar haai springen om ze allemaal te hypnotiseren. Nadat je bevriend bent met ze, volgen ze je overal. Leid dus goed haaien naar de boei. Het lijkt erop dat Dr. M het nu moet eraf springen om de boei bovenop te activeren. Dan zullen de haaien zich in een verwoede aanval storten. Prima werk. Zoek nog meer haaien en blijf doorgaan. Ja, je bent een kracht van de natuur. Geholpen door de natuur. Natuurlijk. Hou vol. No, Gandy, that does not remind me of anybody. Oh, you think Phobos? Gotcha. Alright, man, we're just gonna fucking swim back. These guys are not cooperating. Hopefully we don't die. Oké, Goeroe. De staf is nog niet verloren. Wij hebben een duiker in het team. Weet je nog? Ik vraag Penelope om Dimitri voor te bereiden. Zo moet je niet denken. Niemand had die staf van de magneet af kunnen krijgen. Je bent een aanwinst voor het team. Maar zonder je haaienvriendjes. Die maken me nerveus. Bentley zorgt voor Sly. Hij wil dat ik je klaarmaak voor de missie. Oei, de schildpad vraagt om de scuba. Dan ben ik er, baby. Dimitri, puur natuur. Als jouw plannetje werkt, perfect. Mijn plan om jou alleen in een badpak te krijgen? Geef nou maar toe, mijn schat, en wees eerlijk. Dit zijn gevaarlijke wateren en ik ben een grote, sterke, macho kerel. Oké. Ten eerste, stel je niet zo aan. Ten tweede, ik meen het, stel je niet zo aan. En ten derde, spring in dat water en zoek de staf van Sly. Het is de sleutel naar de Cooperkluis. We mogen hem niet kwijtraken. Pittige taal van zulke zoete lippen. Ik duik, mijn schat, ik duik.
Uit liefde. Snel, grijp de staf. Ik zie dat een paar schepsels van dokter M er naartoe zwemmen. Je moet hun schade zien te ontwijken door hard te zwemmen. Houd de L1-toets ingedrukt om snel te zwemmen. Maar raak niet buiten adem, anders kom je nergens. Yeah, they really did. Maakt niet uit, geef hier die staf. Goed idee. It's kind of extraordinary how many fucking horrible jobs they string together in a row. All of them featuring aggressively long cutscenes. Just two people talking to each other. God damn it. Hij heeft de staf. Sorry Dimitri, je hebt je best gedaan. Kom maar terug naar het schip. Die smerige achterbakse schoft. Ik had hem in een hoek gedreven, maar hij vloekte, schat. Vloekte. En nu heb ik niks. Je was geweldig. Alleen tegen het beest. Opgesloten in een ondergrondse grot. Wat dacht je van een koes voor Monsieur Magnificento? Mijn lippen zijn warm, zoals brood uit de oven. Rustig aan. Yeah, I'm looking at it, dude. I think there's like a fucking 40-minute stretch at this point in the game where there's nothing that is even slightly fun. Ga kijken hoe het met Bentley gaat. Jij, veel plezier met jezelf. Ik ben super duper efficiënt, baby. Hello, Alec. Thank you for the good luck. The Wild aren't trying to kill Quinn Hughes. Are you referring to how much he plays? He plays a lot, that is for sure. Moeten liggen na die aframmeling. Nog een klap op je hoofd en je hersenen spatten uiteen. Maak je geen zorgen. Ik vond He is really good though. Like, he is really, really good. Dan moeten we gaan. Je gaat nergens naartoe, vriend. Elke poging om naar Dr. M of de Cooperkluis te gaan is onmogelijk met deze radartorens. Die zijn gekoppeld aan de raketkoepels. Wacht even. Penelope, heb jij gedaan waarover we het hebben gehad met je radiografische auto? Ja? Oh, nou snap ik waar je naartoe wilt. Dat gaat lukken. Schakel de tankjes uit, tap hun energie af en vernietig de matrix van de torens. Perfect. Laat je auto los op een tankroutepijp. Ik wil niet al te zeer laten Yeah, you know, I gotta wonder like what he thinks of that, but Uitleggen you know, zou te veel moeilijke I don't woorden know. kosten. Ik kan het beter laten zien. Laat maar zien dan. Panda koning. It's better than playing 5. auto naar die pijp schieten. Ha! Met vuurwerk vliegt hij als een vogel. Now, granted, he probably has never experienced playing 5 ever, Vliegen als een vogel. given he's one of the best players in the world. Van de elektronische OVE
None of those hit. None of them. Not a single one. God fucking damn it. Goed gereden. Ik heb de springplank geopend. Dat is 1 radartoren. Mama is boos op je, mijn zoon. Oké, ik heb de tweede opengezet. Hier gaat nummer 2. Je bent de allerbeste radartorenvernietiger. Luisteren maar. Ah, sorry. Derde springplank is helemaal voor jou. Hello, Samir. Thank you for the good luck. Fantastisch. Alle 3 de radartorens zijn uitgeschakeld. Penelope, je bent geweldig. Met de geleiderraketten uit de weg maken we een kans om het luchtruim op te eisen. Ik doe mee. Lang genoeg gerust. Weet je het zeker? We vechten om mijn erfenis. Dus denk je dat ik aan de zijlijn wil toekijken? Begrepen. Het dubbeldekvliegtuig is niet getest. Maar zou je in de lucht moeten krijgen. Het zal niet meevallen daarboven. Hier beneden toekijken hoe anderen voor mij vechten is nog erger. Om de koepels uit te schakelen, moet je de sensorbank vernietigen. Die komt alleen korte tijd bloot te liggen nadat een raket is afgevuurd. Goed geschoten. Mooi dat Penelope die radartorens heeft uitgeschakeld. Anders zou het nu zwart zien van de geleiderraketten. Achter jou aan.
Just barely made it. De laatste. Oei, hier komt de zware jongen. Met jongen bedoel ik een gigantische, vliegende, robotachtige walvislibet. Wacht, Dr. M is gekoppeld aan dat monster. Ah, de koeper is in de lucht. Zo goed, zo mooi. Het wordt tijd dat hij voelt hoe het is om tweede te zijn. Ik ben de heerser hier, geen loopjongen meer. Dat ding lanceert verkenners. Je moet ze uitschakelen met je raketten. Volgens mij is dat Moskou-bos van Dr. S. Die zijn goed genoeg voor. Dit is prachtig om je zo te zien rond zoals een vlieg. Dans, vlieg, dans. Ik ben je poppenmeester. Jij doet wat ik beveel. Leuke pop, maar ik verveel me nu. Wat denk je van een nieuwe dans? Jij en je domme vrienden proberen me te verslaan met jullie geweren. Het zijn speeltjes voor mijn schepsels. Als deze walvisvlieg stempanden zou hebben, zou hij je recht in jullie gezicht uitlachen. Dit werkt niet, Bentley. Hij lacht ons gewoon uit. Geef me meer tijd. Ik verzin wel wat. Ik wil het nu uitvinden. Van man tot man. Paragliden naar dat schepsel. Je bent gek. Koper, net zoals je vader. Jij weet helemaal niets van mij of mijn vader. Yeah, I mean, still, I will agree with you in the sense that it's like relatively polished in some ways, and there is a lot of stuff. Dit was allemaal gepland om de staf te But I pakken also te krijgen. completely disagree at the same time. Ooit werkte hij een examen. I think the game feels completely unfinished Mijn vader zou nooit met iemand in zee gaan die de Cooperkluis zou willen beroven. and way too much of the stuff is nothing or not fun. Met mensen. Kijk maar naar de leider van jullie bende, Bentley. Bekijk het maar. We zijn vrienden. We staan op gelijke voet. Waarom heet het dan de Cooperbende? Arrogante egoïst. Zo is het genoeg. Kennis maken met je verleden. Like the next job, which is like, 2 minutes of gameplay, is amazing. But we're coming to the end of like a 50-minute stretch of just absolute horseshit. I'm sorry. I'll stop. I'm done now, Riley. Sorry. I gotta lock in anyways. Bentley, ben je daar? Ja, vriend. Yeah, no, I'm De sorry. kluis in te gaan. Sorry, Ik wil dat everybody. jij en Murray meekomen. We zijn een team, familie. We moeten dit samen doen. Oké, kom eraan, partner. Mooi. We zorgen ervoor dat de pandakoning de bus een boost geeft. Opzij, Sly. Dit wordt heftig. Het land brandt. Zet je schap, Bentley. We gaan de lucht in. Ja, Dat doen we dus nooit meer. Deze plek is ongelooflijk. Ja, vast en zeker meer dan 100 jaar oud. Een archeologisch wonder. Fijn dat jullie onder de indruk zijn. Want het ziet er naar uit dat ik hier alleen verder moet. Doe maar, Sly. Deze plek is voor jou gebouwd. We houden de boel je wel in de gaten. Kon wel eens donker zijn daar. Mijn voorouders wisten wel hoe ze moesten inrichten. Enorme stapels goud. Deze plek is opgezet door Slytankamon II. Hij verwierf zijn fortuin in dienst van de grote farao's. Dat moet zo rond 1300 voor Christus zijn geweest.
Sir Gallet van de ridders van de Coopertafel. Illustere ridder en sluwe dief. Salim al-Kupar van Arabië. Men zegt dat hij de sluwheid van 40 dieven had. De sterkste van de Coopers, Slay Mac Cooper. Tot elk schot breken met 1 rake klap. De ninja spiraallanding werd geperfectioneerd door Ryoichi Cooper in het feodale Japan. Henriette Eenoog Cooper heeft de zeeën bevaren en piraten bestoken. Ik zal wel wat op haar lijken. Tennessee Kid Cooper leerde vechten langs de spoorlijnen in het Oude Westen. Het Victoriaanse Londen was de thuishaven voor Thaddeus Winslow. Naast een dief was Otto von Cooper een groots luchtacrobaat en monteur. Dat moet het werk van mijn vader zijn. Hoe moet ik hier doorheen? Hij heeft deze uitdaging gemaakt voor een beweging die ik nooit heb geleerd. Er staat niets over in de Thieves Raccoonus. Kom op, pa. Help me hiermee. Goed werk, pa. Dit moet het binnenste heiligdom zijn. Kom op, mee dit maar zien. That was scary. Doe maar, Sly. Deze plek is voor jou gebouwd. We houden de boel je wel in de gaten. Dit wordt de allerbeste slag die we ooit hebben geslagen. Denk eens aan die buit die daar moet liggen. Heb jij het gevoel dat je bij Sly altijd op de tweede plaats komt? Dat hij ons gebruikt als zijn hulpjes? Tuurlijk niet. Sly is cool. We zitten in hetzelfde schuitje. Tuurlijk. We zijn allemaal hier. Maar zijn we gelijk? If not for the really minor mistake that made me fall off the fan instead of Feral off of it, Hulpjes van Dr. M. Ze moeten de deur hebben that would have been really good. nadat we het slot hebben geopend. Bekijk het maar eens zo, Bentley. It got a little scary after that, En but Sly en ik waren hier. Wat zou hij doen? Dit ongedierte stoppen en zijn vriend beschermen. Inderdaad. En dat is wat ik ga doen. Hou je rustig. Ga opzij. Ik ga een boel koppen in elkaar rammen. En ik zou liever niet per ongeluk die van jou raken. Kom maar op, kakkerlakken. Ik heb hier een paar harde ruisten voor jullie om op te kauwen. Pak aan.
Ze moeten opraken. Dit lijken de laatste 3 te zijn. Er komen er geen meer. Hij is de laatste. Ja, jullie zijn allemaal geveld en de Murray staat nog overeind. Als een totempal van kracht. Ah, Murray. Je bent veel sterker dan McSweeney ooit was. Dat klopt, punthoofd. Ik ben net een losgeslagen 10-tonner. Ik heb geen tijd voor een schreeuwpartij met een barbaar als jij. Kruis dan de degens met mij. Je zult merken dat ik de sterkere ben. Ik hoef niet tegen jou te vechten, Bentley. Jij en ik zijn hetzelfde. Ik neem aan dat jij de technisch specialist was van de vader van Sly. Jij kende de vader van Sly? Stil, barbaar. De grote mensen zijn aan het praten. Dat klopt, Bentley. Ik weet hoe het voelt om te werken voor iemand die je minder is. Het is geen geheim dat ik slimmer ben dan de rest. Maar er zit meer achter. Zoals? Zoals saamhorigheid. Samenhorigheid? Dat is wat hij je laat denken. Een manier om je in het gareel te houden. Nee, dat is wat ons tevreden en in leven houdt. Dat is waarom ik zal proberen om je te stoppen. En ik ook. Goed, Cooperbende. Ik heb het geprobeerd. Barbaaraanval. Deze kerel is sterker dan hij eruit ziet. Heb hulp nodig. Bentley, die standbeelden lijken wel oude bewakingsmiddelen. Misschien als je de schat bovenop eraf pakt en op de rug van de... What the fuck, Murray? Oh my god, I don't understand this trick. I don't know why he picks a different time to do it. It doesn't make any sense. Whatever. Doesn't matter. Ja, goed gedaan, Bentley. Maar dat was een zinloos gebaar. Volgens de zender die in de stad van Sly zit, is hij zojuist het heiligdom ingegaan. Ik kan met behulp van de positionele gegevens gemakkelijk langs de hindernissen komen. Die hal is alleen voor de Coopers. Misschien wordt het eens tijd voor mannen als jij en ik om dat te veranderen. Hij ontsnapt. Wat moeten we doen? Ik verzin wel wat. Geef me wat tijd. Weet je, Bentley? Wat? Je kan geweldige plannen maken. Bedankt, vriend. It's crazy how much time you can lose in this game to literally anything happening. Or nothing, really. Dit is ongelooflijk. Geweldig. Hoe kon Thaddeus een vliegmachine maken in de 19e eeuw? Volgens mij doet hij het nog. Oh, hij werkt vast. I should have been more patient on the first one and just waited for Dr. M to fall to try to attach it to his back. So when I pressed circle, he was too late. So I just died. Ik praat alleen met mijn gelijken en Bentley zei nee. Lef, Sly. Dat moet ik toegeven. Ik weet niet wat er is gebeurd tussen jou en mijn vader, maar ik kan je zeggen dat het niet zo is tussen mij en Bentley. Je hebt misschien gelijk. Hij riskeerde zijn leven om je te verdedigen. Ik zou hetzelfde doen voor hem. Vreemd.
Je vader was nooit zo'n goede vriend. We zijn allemaal anders. Ik maak hier deel van uit als lid van de Cooperlijn. Maar uiteindelijk ben ik gewoon mezelf. Niet Henriette, Thaddeus, Slyton Kamon, Ryoichi of mijn vader. Gewoon Sly. Alsjeblieft zeg. Yeah, I guess at least we'll get a 603. Daar walg ik van. Jullie So at least we'll feel like something more than just a tiny PV. Yo, Vibhome, thank you for the raid. Thank you. Appreciate it. Joined us right at the end. Jullie gaan allebei naar de gevangenis. Goed om je te zien, liefje. Jij ook. Er speelt iets tussen jullie. Ik ben dan wel verslagen, maar ik zal je laten boeten. Niet haar. We'll get to hear Ari sing. Niemand doet mijn crimineel iets aan. Eva, yo, he's a cool guy, he's crazy, he's playing Sly all the time, going wild all the time. Oh man, this is real hard. Sly? Waar zijn we? Okay, I can't do it, I can't do it. Sly, kun je je nog iets herinneren? Nee. Quite the roller coaster. Je komt me bekend voor. Ik ben inspecteur. It was pretty damn good until Beauty and the Beast again. Agent Cooper. Nou, partner. I think that's the second run in a row that has fit that description. Kom op. Giant Wolf was really bad. I missed Ghost Hacks the first time and died. So late EP3 was really terrible. Tearful Reunion was good, which made up a lot of time. Toe hoe Dr. N daar stond en weigerde te vluchten, terwijl de muren van de Cooperkluis instortten. I let one of the vases die in the EP4 operation because I misread the map. Ongeacht de gevolgen. Minor job fill-in, Pirate Ons Talk, vertrek was een Jolly beetje Boat I ruw. died. Maar Murray wist ons net op tijd buiten te krijgen om het lot van de Cooper nalatenschap te kunnen Missed the aanschouwen. cutscene Het skip was in een the bitterzoet EP5 moment, operation. zoals het einde van de reis altijd is. We keken Very allebei messy toe, Deadly Bite. in gedachten verzonken. Dark Current was Terugdenkend sloppy. aan Bump alle Charge Jump avonturen die ons was hier hadden gebracht. kind of Die we hadden unlucky. ontmoet en de plekken die we hadden gezien. We hadden lang gewerkt om Sly in die kluis te Gauntlet krijgen, was en pretty nu waren good. de geheimen weer verborgen. Stand Your Ground, I died, what was it, twice? dat hij heeft gevonden One of the wat hij times I zocht. needed to die, though, to correct to We not hebben lose het a lot hele more. eiland afgezocht naar Sly en de bende één voor één bij elkaar gebracht. Maar vreemd genoeg wilde hij niet gevonden Well, at worden. least I PV'd. Zoals altijd liet hij een visitekaartje achter. Maar dit keer was het miljoenen waard. We had sub 6 pace until mid EP5. En toen Sly nog steeds niet was opgedoken, ging Murray terug naar het oosten om zijn training bij de goeroe af te maken. So that's okay. Zonder Sly als onze leider moesten we GG's. voor het Thank you eerst guys for allemaal GG's. onze eigen weg zoeken. En dat viel niet mee, want sinds onze jeugd in het weeshuis waren we onafscheidelijk geweest. Murray en ik zien elkaar nog vaak.